hij joert gelukkig zaakkundige stiepen van net een minder als uw oudskipper Douwe Visser. Douwe, ja, Douwe hast al even over het wetter zien. Dit wordt beeldig in joert, hè, voor de scootjes. Ja, dit is de koers dat vanmorgen af de mensen pas. Hè. Vlak voor de stad als Jen de zaal gewoon heel vaak naar beneden toe. Nog even hier en daar een race zetten of de strappen een beetje steven. Ja, als je in de stad lijst of in het dorp lijst, dan lijkt het toch rustiger te wijzen als hier. Dus als je komt, valt het die qua windkracht altijd een keer oud in dit geval, hè, omdat het er echt een hoop in is. Dus ik ben echt nog steeds aan het proberen om de skip op de juiste manier uit te rusten voor de wedstrijd. Maar goed, nou moet ze toch staan gewoon zich voorbereiden op die start. Want als je nou nog bezig bent met turen en vakken, dan ben je niet meer aan het concentreren op de start. En daar gaat het uiteindelijk wel om. En de start is toch, ondanks die harde wind, een van de belangrijkste momenten van de hele wedstrijd. Nou staat de wind hier eigenlijk vanuit Isselmar richting de Lemmer. Wat voor consequenties had dat voor die golfslag? Ja, dat is eigenlijk wel een beetje jammer. Hè? Aan de ene kant, als het een beetje rustiger is, dan heeft het natuurlijk een van de mooiste banen die je krijgen kan. Hier nog een Leeds, een beetje westelijker wijze kennen. Hier is het helemaal hasten op een delbaan varen kennen. Maar en dan is het precies oost-west. Hij schamt een hele beetje. Dat is het kruisrak jammer. Het houdt wel in dat de golven van het Isselmar een beetje brutsen worden. Dus de bin wat minder golven als buiten de Friese hoek, hè, richting het Isselmar. Maar toch, voor binnenwetterbegrippen staan er nou toch wel hele hege golven. En dat zijn wel factors die meespelen straks in de overweging om welke kant pak ik van de baai. Hè. Waar staan de meeste golven en waar staan de minste golven. In combinatie met de hoeveelheid wien en de hoek van de wien die bij de wien waait. Want dat scheelt aan elke kant. Waait op aan de walskant waait het toch wel justjes een beetje oorzaak aan de kant van de polder. Maar ja, wij staan de meeste golven, dat is ook een factor, dus dat is best moeilijk. De golven ben je echt een factor die meespeelt in de tactische overwegingen van de schippers. Nou, we hadden ook een kampioenschap dat eigenlijk heel spannend is. Vliegen hier weer het heel spannend, onder mij de laatste dag. Maar is het nou minder spannend? Want volgens mij hebben we nou nog meer kanshebbers. Ja, tot nota binnen nog steeds 3 jaar echte kanshebbers. Uit alles een beetje normaal voorin. Dus het is een spannend kampioenschap. Dat jouw te komen dat de skip heel erg om elkaar weer binnen. Elk foutje wordt uitstraft. En dat is juist dat mensen die een paar dagen lang redelijk koprenner zijn en zich toch wel een beetje los van het veld ziet in. Dat terug een lietse foutjes samen weer op het 12 of 3e plek staan. Dus ja, dat is goed voor de sport en mooi voor de spanning. Dat wil ik toch even van die weten, want ik krijg een hele grote vragen hoor. Het schijnt van protometer toch een beetje onduidelijk te wezen. Wat is nou de waarde van het fenomeen groene vlaggen? Ja, dat kan je ook twijfelen. Hij wordt dat nou heel weinig gebruikt, omdat het eigenlijk inhoudt dat het een schuldbekentenis is. Dus dat mocht de protesterende partij het protest terugzetten, nou ja, dan best eigenlijk in de protest. Hoeft eigenlijk niet eens meer naar de protestkamer. Om nog dingen gelijk proberen te krijgen. Dan is het alleen nog een formele kwestie nog. Dus ja, hij wordt nou eigenlijk gebruikt door schippers die zeker weten dat ze fout zijn en toch geen kans hebben. En die in de vlagen erin loeken. En nou ja, die accepteren die 3 punten. En dan hopen clementie te krijgen van degene die zich benadeeld veel dus protesteert. Dus het is een soort zo'n offer. En we hopen dat degene die protesteert dat doorneemt. Nou, dat weer Staveren ook, hè? Maar alleen maar een grauw ten opzichte van Heerenveen wie dat dus net het geval. Dus ja, dan gaat het protest gewoon terug. En dan krijg je gewoon 14 punten als die uit de protesteerder in zijn rug stiert. En dat is ook gebeurd. Ja, dus het is een mogelijkheid, maar het schept ook nadeel als het met erin hing. Dan heb je in de Zurich, best dus direct kantloos. Ja. Nou, eigenlijk de spanning groeit al wat, hè? Want we gaan al richting het 4 minuten schot, maar... Nee, nog even over die vlagen. Want het is natuurlijk, daar krijg ik wel eens even het vragen van. En wij verzinnen dus ik wel eens even. De haast wedstrijdpunten en strafpunten. Hè? Als je die 14 krijgt, dan ben het wedstrijdpunten. En die mooist in zijn geheel aanloeken. Maar als je het draaien, ja, daar hebben we weer een schot. Dat is het 4 minuten zijn. Die pakken we er even bij. Maar als je die groene vlaag accepteert, dan krijg je het draaien strafpunten. En die ben net aantrekbaar. Ja, als de wedstrijd uitzielt en door krijgt 14 punten, dan mag je inderdaad uitlokken. Maar bent echt strafpunten, ja, dan ben je niet aftrekbaar, klopt. Ja. Dus dat is even voor de helderheid. Want het is als het thema van de week, hè? De vlagen en de kleuren en de strafpunten. We zitten in het 4 minuten, Scott.
krijg ik even terug van de track and trace team Steven van der Bles. Die hoort een heel soort mooie dingen voor u bij altijd. Wat wij net al hier meer te kennen, maar dat de startlijnen die is momenteel 450 meter lang. En dat is net volgens mij langer dan normaal, of net al? Ja, normaal gesproken wordt de stelregel hanteerd 20 meter per schip. Hè? Dus 14 keer 20 meter, de breedte van de lijn. Maar ik denk dat ze nu het veiligheidsoverwegingen nemen om dat schip niet meer stil te krijgen binnen haast, maar deze golven en deze wien de startlijn langer maken hebben. En dan meestal, ik zelf ook wel eens een baan erin, dan pak je 300 of 350 meter. Maar dit is wel heel erg lang, maar ik vind het geen verkeerde ontwikkeling op zichzelf weer onder deze omstandigheden. Ik denk dat het heel verstandig is. Hij krijgt minder gauw valse starts, want meestal kan iets makkelijker naar beneden sturen, omdat er meer rondte is tussen de scootjes. Je kan iets naar beneden houden in plaats van over de lijn zielen. Dus ik denk dat het wel heel handig is. Want die vierste boei, de pinend, ja, we moeten er nog maar eens even. We hadden alles even een keigers vragen om een mooi Fries woord daarvoor te vinden. Maar dat is de startton die heel vier van de korter al uit. En die leidt ik al haast bij de diekzees. Maar dan komt al meestal heel betiet of meestal vrij snel door de wien. Ja, dat is op zich. Kent van de onderste schip natuurlijk heel goed uitkomen. Maar vooral als het vlak weer start inderdaad. Direct al de Chinois is, dan binnen verschillen van de schepen onderling nog heel iets. En als dan rond voor de hoofdregio kerst, dan moet alles wat vlakbij die leidt, die moet terug de wing. Dus ja, en dan heeft vaak de stuurbeslag kerst helemaal oudmaatje. Dat is wel heel voordelig. Maar ja, dan moet die benedenboei wel een beetje bevoordeeld zijn. Want als je het niet op, dan krijg je bovenste skippen hem te rom ten opzichte van de benedenste. En dan kerst er geen gebruik van maatje. Althans, ja, dan je nog skippen, maar dan gaat de rest van die langs. Maar als het dicht bij die pins is en die pin laat dicht bij de wal en hij laat het goed in die lijn ten opzichte van de wingrichting, dan kan het een heel groot voordeel wezen. Dus ik denk, als ze hem bijvoorbeeld die benedenboei voldoende, dat de toppers daar ik wel zitten in. Ja. Nou, we gaan natuurlijk dus even over het wetter gaan letten van hoe komen de scootjes er maar op? Wat voor maatregelen nemen ze mij deze hudde. Ik heb hier 4 bij de meeste scootjes zien dat ze er een reven naar. Dat lijkt het mij net onverstandig. Nee, op wat zijn begon het eigenlijk wat harder te waaien. Dus dat iedereen verwachtte hier. En de koest ik zie dat meestal dus zo nou en dan ik maar verlegen ben. Dus ik denk, en hier heeft ik nog weer die golven. Hè. Daar hebben we het steeds hoor, die vertragen, die skippen. Het schip gaat gewoon harder op vlakker wetter. Je krijgt meer golf voor de kop, dus het schip laat stiller. Dus de druk in het zeil wordt groter. Dat terug, omdat de snelheid net heen en als eigenlijk nergens dat er wien is. Dus ik denk dat ze er heel verstandig van dingen hebben. Ja, nou had je natuurlijk familie in de vloot. Dus juist ik al die andere scootjes. Maar had je toch al een idee van goh, waar het op dit start misschien wel de grootste kanshebber is? Nee, dat is heel moeilijk in te schatten. Want het zit een puur, als ik puur naar de heren zeg, dan denk ik dat Grauw de meeste kansen heeft. Want die hebben een hele bult ervaring en een heel ervaren team. En die kennen met dit soort spanning al beter vaak omgaan. Dus die kan dat makkelijker hanteren, denk ik. Want dit is toch een fase waarbij die skippen alle wel in vorm binnen. Ze hebben alle genoeg sieloeren hand. En ze gaan, en dan ook komt het ook op een zenuwen en hoe vol hij en hoe goed hij in bedwang. Dat is nou bepalend, denk ik, deze drie wedstrijden. Ja, en wil ze hier nog lekker praten. Ben die skippers natuurlijk al wat zenuwachtig. En zitten we 1 minuut voor de startschot. We zeggen al hier al dat zo'n rem in binnen. Zuidwesthoek, Fok helemaal los. Veen zit helemaal vrij. Had een gotje voor hem. Maar had ik wat snelheid. Hoe komen ze hier uit deze start? Ze liet je er een aardig eind van de lijn uit te zitten. Zoals we zeggen, ze nemen net de volle risico. Onderin helemaal Jennewoord. Weer Grauw bij de bopperste. En hier is het Veen en die is al op volle snelheid. Ik denk Grauw, ik al op snelheid. En Lemmer Hildal boppen in. Dus ze zitten 4 uit elkaar. Lemmer hier een prachtige start. We zullen het even afwachten, want we moeten gaan knallen. Ja, daar is de knal. En nu denk ik dat we een kleine start hebben. Ik denk net iedereen heen zat te zien. We hebben geen signaal, we zien geen borden omheen. En dat zo betekent dat we in 1 keer hier goed voortbinnen op de IJsselmaar, hier in de Lemsterbaai. En dan is de grote vraag, hoe komen de verschillende favorieten eruit? Want ze liggen op verschillende plakken. Jereveen volle meer naar het midden ta, wils de Lemmer en Grauw heel heeg zitten dicht bij de startkotter.
Ja, nou is de vraag, hij je vrij voor, kun je draaien bij de wal straks? Lemmer is natuurlijk nog lang net bij de wal, die kan nog een hele lange slag maatje. Grauw zit eronder, maar ze hebben wel bij de vrije wien. Zit ik een eindje uit elkaar en het veen, die zitten met Jenne Woord. Heel nieuwsgierig om straks te zien welke slag het goed best uitpakt. Ja, ze hebben echt hele nadrukkelijk verschillende keuzes maken. Hè. Onder en beneden, door het bovenste trein in het klassement. Het is echt even nou als je wat de wind doet op die verschillende plakken en welke blik het beste te werden. Dat is van nu positie net te veel. Nee. En dan zullen we helemaal, ja, die had in feite een mislukte start. Die maakt hoe stuur wordt voort. Maar soms kan het ook nog best nog wel eens heel goed uitpakken. Hè, als het net in het gegrium zit. Nou, dat is het, hè. Precies wat zei. Er is nergens in. Dus het ligt het eerst wel dat is wat meters voor juist. En dat is ik zo. Maar die schepen niet bij elkaar hingen vloer. Die jou ik meters voet. Omdat ze maar elkaar opzielen. Ze krijgen les van elkaar uitgeschieten de wind. En zoging onderling. Zeker met deze hege snelheden. En als de linnig zielt, ja, dan heeft alle wind voor diezelf. En de zogers dik het minst dan een Noorschip uiteraard. Maar het is Tveen die al gelijk achter een aantal Delmat. Die komt toch minder uit de start dan Grauw en Lemmer liet het. Die lissen volle heger. En daarachter, ja, het is toch... En Jenne Woord met gelijk, nou een liedslagje alweer door de wien. Want die kwam gelijk alweer bakboordskippentje in. Ja, als je dat de voorrecht heeft was dan een ruimte voor de wal, dan moet die schip vlak op die kant zitten. Want dan als ze gauw het zielende is, dan moest er achterlangs, als dat kan. En dan moest we mooi draaien. Dus het wordt echt alles heel sticht om elkaar opslukken. Ja, hier zorgen we de ruimte voor de wal. Jenne Woord die mat door de wien, omdat hij net verder kent. En dan moeten alle oorenscootjes onder hun gelijk reageren. Maar dan kom je gelijk oor, bakboord dan weer een peertje in. En dit is altijd een hachelijk moment, hè. Ben je dan bestuurbaar? Dat sure het al. Ljouwert, ja. Die kiest ik maar eieren voor zijn yield. Ja. Want die hier in feite wel wat trossielen kennen. Maar ja, hij er voordeel van soms, hè? Dat is dan ik de vraag. Ik denk dat het verstandiger is. Ja, want dan moest toch het spul weer misvaren. En dan kiest er van tevoren rekening mee houden. En nou leidt er eens onderste schip en kan er terug in. We zien nog even wat wetter bij ons collega Roelof Lausma. Ja, het is drukkoelis hier op die achterdek en daar. Ze roepen naar elkaar. Ze vregen om ruimte voor de wal. Zuidwest ook erop nou, maar die ouwer. Ik zei vregen ruimte voor de wal. En er wordt draait en er wordt roepen en er wordt dien. Maar, ja, de strijd zit er op voet naar goed in. Ja, het is voor eerst, het lijkt het grauwste scootje een hele mooie start te hebben. Lemmer hebben we even net in beeld. Die ziet er wat beetje heger en wat links van hem. Maar Grauw lijkt het heel mooi uit de startwaai te komen. En dan is het even de vraag, kan hij maar die slag naar de wal en in één keer die boppers de ton aan. Maar waar zit Lemmer? Ja, en werk. Ik wil eens keren. Waar komt Aans de hele man uit? Die is de hele orenkant uitkomen. Ze moet alle keer dadelijk naar diezelfde tonnen met die gele pet. En hier is de griebus. Hier is de situatie. Komt dit goed, Jerre? Huizem. Zit hier helemaal dwars voor. En ken hij nog voor de Frisian Queen? Ja, dat is geen scootje, de Frisian Queen. Maar hij bedaart haast in het publiek. Ken hij nog op die... Nee, hij zit er gewoon tussentrouw. Ja, het is ongelooflijk. Helemaal geen ruimte. Ze leiden wel op bakboord. En dan zeggen we een beetje... nou, we sturen hier even naar de beeld. Want hier komen ze nog op een schip houden. En dit is de Zuidwesthoeken. En ken hij dan achter de Frisian Queen del? De rip komt er al bij om hem om te drukken. Gelijk spektakel hier. Ja, dit is echt een rane van het wedstrijdwetter, maar ja, wij maken zo'n zinnen. Ja, deze mensen hebben de situatie goed opgelost, want ze konden net oors. Maar ja, de schepen die op bakboord kwamen, die gingen jette draaien met dat ze verst oorlopen hebben. Maar dat is te lang terughield op bakboord en dan krijg je dit soort problemen. En ik weet niet hoe ze hier protesttechnisch mee omgaan, maar de schepen die op bakboord oorzielen kwamen, die winnen echt te let terug de wien. Ze hebben rug om waarom dat ze bij die wal binnen. Ja, is het wel altijd een beetje afhankelijk van hoe vier bestel uit de wal. Konden die stuurboordschepen nog een slag omheen of afvallen? Want het bleef natuurlijk, het is altijd moeilijk te bepalen, maar die situatie bleef natuurlijk net. Nee, Hoort al een taar. Maar formeel is het zo, als je aangeroepen wordt om te draaien voor de wal, dan moet je draaien. Ben je er net mee eens naar op te vlagen? En dus de vlag in het wand en dan is me protesteren. Maar als iemand dat je aanroept, dan moet je daarop reageren.
Om dit soort situaties te voorkomen. Dan lijkt nog gelukkig net een lied sloepkar of een lied kruisje tussenin. Nou ja, we zeggen nou dat Huzum, want die kwam op bakboord. Ze leiden net door dezelfde boeg. Die en ze oren weer al op stuurboord. En dan pakken we de beelden en ik waarom. Ja, Huzum die komt op bakboord, zij draaien. En dan kent deze ikkel niks meer. Hè? Nee. Dan iedereen die... Ja, Huzum bij al verder terug. Ja. Het is wat te lekker in beeld. Dan maakt hij maar één. Ja. Maar ik denk dat we even naar de bovenste tonnen gaan. Want nevens mij zijn er al een paar scootjes. Ja, daar wordt het interessant. Want van de ene kant komen de hele mannen en wat zijn. En van de andere kant dadelijk, daar is Grauw al. En dan is het inderdaad Grauw wat hier een hele mooie start had. Die kennen ik in één keer om die tonnen heen. Dat hield net van lang war, denk ik. En Jenne Wout en Akkerum, die zitten er net al te vier van af. Kijk, die Helium, de wien die krimpt er een beetje. Ja. Dus hij wordt gunstiger voor ze. En waar is het Veenbleun? De koprenner in het klassement. Die moet ergens van bakboord komen. Ja. Heerenveen hier op je wien rekenen. Die Grauw en Jenne Wout en Akkerum hier kregen. Oeh, je bent meer die draaien, Matte. Ja. Want ja, daar komt die hele vloot oer bakboord om. Daar had Jenne Wout mazzel dat hij er correct voor deel kan. Ik ken al hier. En we gaan even naar Roelof, want die zit boven op het nieuws. Ja, we hebben protestslagen hier. We zeggen bij Akkerum is er een protestslagen en bij Langwaar hing het er nou in. En Langwaar hebben wij net zien in. En Akkerum, dat ziet ik net bij die griepers daar bij de Frisian Queen niet krijg. En ik helemaal het een protestslagen. En ik zal nog eens even verder zien of er nog wat hing het. Nou, zo vier ik nou zien in net. Wat ik wil zeggen is dat op het moment dat Grauw weer naar de vrije wien gaat, komen ze hun grote concurrent Heerenveen in. En die maakt nog een heel eind. Ja, wat zijn zit toch weer in de voorrij. Dat doen ze de laatste wedstrijden al. Dat ze bij de starter goed bij zitten en heel tijd in de top 5 zitten. Voorlopig de hele mannen daar nog weer tussen. En de Lemmer gewoon als treden. Dus echt die is goed bij de lesjoet. Ja, het is... Daar staat het van die steeds is eigenlijk. Hè. Lemmer en Grauw zitten heel vaak heel dicht bij elkaar. En, Daar is Heerenveen pas. Ja. En die had het regen, want er komt dan een hele vloot omdraaien. Achter wat zijn, dan zullen ze dus keer voorlopig behind horen tot ongeveer plakzoon, zijzoon. Ja. En die hoort met alle rond eromheen, hè? Ja, die met de rond die aan wat er een bakbed doorkomt. Hè. Dus de kerst die boei niet onzielen, want dan juist die bakbed skippen hier rond. Dus ik is heel die boei onzielen. Dus die juist direct al in de slag ervoor eigenlijk al meters voor. Omdat Zwies daar straks hier komt. En ook is het nou juist het alweer, dan beginnen de meesten weer te lopen. En dan meteen, en dat jou begint, omdat ze eigenlijk om die boei komen, zitten ze nergens elkaar en beginnen de voorsten zich te verdedigen. En dan beginnen ze toch weer eind omheen. Dus juist als rugzuur dat het schip met een koers boei varen. Deze ben alweer 50, 60 meter te heeg voort. Dat is eigenlijk een verlies. Maar ja, dat is een natuurlijke reactie als die in die situatie om die boeien heen komt. Ja, en dan wordt zo'n baan nou eens zo van, ja, dan zit er geen gijp in. Maar ja, als je zou loeven, dan moet je op de stuit ik weer een waarom giepje en om naar die onderste tonnen te gaan. We zeggen, heer Heerenveen, die kiest er even voor om helemaal uit deze chaos uit te gaan. Die zieke de vrije wien, die had al, die had gijpt, die had die had hem op bakboord hangen, de geek. Lemmer, Die gijpt al. Ja, die gaat weer omgijpen. Die had ik even een slagje vrij zocht. Zo zie je echt even voor de wien ik hun slagen uit om vrije wien te houden. Ja, en om straks aan de goede kant van alle oorschepen bij die boei te komen. Hè? Ja. Dan zorg je dat ze niet het buitenste schip wist. Dus juist dat ze denken waarom gijpt hebben. Om straks de binnenkant boordpositie te opeisen te kennen. Ja, want dat is al wat een beetje verzijn hier. De eerste hadden er meestal geen les van, de eerste twee. Maar als dan krijgt die hele grote middengroep. Wat is hier aan de hand? Huzum. Die verliet hij het wedstrijdwetter. Nou, die hier strakjes die problemen, hè? Die weer boeten het wedstrijdwetter. Die hebben een protest. Of zo'n Maar die dat wat is- mij daar even rijden aan. Dan hebben ze x keer, denk ik. Hier is wat aan de Ja, hand. hier is het ook nog Ja. want dat spel gaat naar beneden. Ja. Ja. Dan zou dit wel eens einde oefening Huzum wijzen kennen. Ja. Ik hoop niet dat het persoonlijke ongelukken wees binnen. Maar
Nee, of Dus- het is dat ze erop gokken dat ze het gemiddelde krijgen. Het is... Ja, is niet hij is boeten de baan kwam. Het is toch een oor. Ja. Tenminste, dat vindt hij. Dat ik het zou stellen. Dat jury beslist uiteindelijk hoe de situatie weer. We zeggen geen giele vlagen of zo. Hè? Nee. Alleen nog maar een reden. Alleen- Dus er is geen persoonlijk letsel. Dus het is inderdaad iets wedstrijdtechnisch. Ja. Ja, nee, daar ging het geen vlagen. Afskeer. Nou, Huzum voorlopig uitskekelen. En Grauw, die komt als eerste bij die onderste tonnen. Die had het meest last van die oren skippen. En ken hier een gouden slagje slaan voor zelfs. Ha ik nou wat puntjes goed een meidje in het klassement? Want ja, die had de laatste wedstrijd wel draaien strafpunten echt krijgen. Ja, die kan ze nou wel goed maken ten opzichte van alleen maar dat de situatie bloedt. Best wel heel prematuur wat we nou zeggen. Maar goed, dit is wel een zandloper natuurlijk. Daar hing het alweer een groene vlaggen. Ja. Ja. Nou, Zeg ze gauw net van wat het zijn. Ja. drachten. Wat zijn? Wat zijn, ja. Nou. Ze weten hem te vinden, dit hier, de groene vlaggen. Ze Ja. je hem nooit. En, Hij zal er hier wat lieden er al in het leven op. Maar er is nooit geen gebruik van maken eigenlijk om de genoemde redenen. Ja. Ja, nou zit men er toch eens een alternatief om een duidelijke fout misschien ook even te kennen. ja. Ja, en dat slaggen eerst ik heel dit. Tot Jereveen zei van ja, hoor eens even, maar ik hoef hem er naartoe te hebben. Nee, en daar ging ze gelijk En op. toen pakte alles in één keer heel anders uit. Want Ja. het is natuurlijk net een vlagje dat zij voor mooie puntjes en wegwezen. Nee, precies. En ja, die traaien niet helemaal om het kampioenschap. Nou komt de hele middengroep bij de onderste tonnen. Daar ben we even nieuwsgierig wat daar al je gebeurt. Dat al je goed oplost. Want daar beginnen ze soms te trillen. De eerste 5 ben er al goed omheen. Het Veen, nou het schijnt ik voor niks in hier te les te hebben. Die zit op een 6e plakje. Dit liep het al je redelijk goed te gaan. Gelukkig. Ja, de afstand onderling van de skip niet ben. Kerst echt tussen terug. Nou, dat betekent dat er meestal wel aardig rond te Ja. zit. Ja. Wist ik niet te hastig wijzen, want er vlak achter zitten het helemaal geen zin. Krijg je alleen maar last van de uitschietende wind. En het gevaar dat er ook geen onvaart is ik rutter. Dus het Akkerum dat heel verstandig doet. Die remt gewoon even een beetje uit, zodat hij er niet te dicht op zit. En een reerde vlagen bij Langwaar. Die hin wel zien. Een reerde vlagen bij de Zuidwesthoek. We noteren een reerde vlagen bij Huzum. En die had het veld verlitten. En we zeggen een groene vlaag hier in het zuiden bij Voortzijn, Ja. hè? Ja. Nou, die noteren we alvast even. Dan kan je misschien even de eerste size opnemen, Freek, of wat er al hier al omheen is. Oh, We zullen eerst even wat wetter bij Roelof Lausma. Ja, ik denk ik help die eventjes Ilke, maar al die vlagen. Want nevens mij het alleen nog Lauwert, Jereveen, Drachten en Grauw hebben net een protest erin. En wat zijn net alleen nog de groene vlagen. Dus volgens mij is dat een beetje de situatie op dit stuit. Nou, Douwe, daar had ze net mij luisteren, maar nevens Roelof ben er maar een stuk of 3-4 scootjes die net naar rode vlaggen gaan. Oké. Nou, dat beeld in mij nog niet. Nee. Maar er wordt van die agressief schild en dat vertaalt zich in protesten. Dat is heel helder. Hè? Die balans kunnen we hartstikke opmaken. En we jaren nou dat Huzum het protest had tegen de Snekerpan, omdat Huzum het helmhoutstekken had. Dus daar had, denk ik, toch een onvaringje west. Hadden wij net zien. Maar dat zou ik kennen en dan kun je net verder zielen zonder helmhout. Nee, dan heen gelder Dan gereden. heb je een verklaring. En Sneu. krijgen ik een berichtje terug dat in het kruisrak Langwaar contact hier met Lemmer. En dat daar misschien de rode vlaggen van Langwaar in wappert. En dat zou wel heel pikant worden, want ja, we weten hoe goed Lemmer in het klassement zit. Ja. Dat wordt nog spannend. Ja. Ik hoop dat van Lemmer dat het niet het geval is. Maar goed, we hebben de situatie niet zien, dus Nee. we kunnen niet zien hoe relevant of het verhaal is. Maar ja, er gebeurt van alles hier op dat gebied. Laat ik maar eens even een voorlopige tussenstand aan bij die onderste tonnen. Die onderkant van het zanglas. 1 Grauw, 2 Jennewoord, 3 de Lemmer, 4 de hele mannen, 5 wat zijn, 6 het Jereveen, Drachten, 8 Akkerum, 9 Langwaar, 10 de Zuidwesthoeken, die je vliegen hier 2 keer won, 11 Ljouwert, 12 Snits, 13 Jouren,
En Viertjen, die het wedstrijdwetter dus verlitten, Huzum. Ja, dan hebben we hier de boppenkant van het Zanglijs alweer. Dat het een kwart rakje west. Ja, dit hurt me dit waar. Ja. Ja. Nou ja, dat is het voordeel van een songlens dan voor degene die voorop lezen. Nou is het vrij makkelijk verdedigen. Hè? Dus dit is een kwestie van uitzielen voor de grauwste en zorg je daar tussen de boeien en de meesten, de schepen die vlak achter die zitten. Daar vlak tussenin lezen blowen. Dan kan die eigenlijk nooit wat komen. Hè? In tegenstelling tot mij op een delbaan. Dat iedereen kant kiest, ja, dan bloedt het avontuur altijd groter. En dat is in deze baan nou ja, eigenlijk haast te voorspellen dat Jennewoord en Grauw de rest van het veld onder controle houden bloeien. Zit er nog verschil in dit cruiserak en dat oren cruiserak? Is daar nog wat meer avontuur mogelijk? Nou, ik kan het zeggen, maar dat hangt er helemaal vanaf hoe die winnen is. Hè? Met de eerste krek in die orenpoort dat die schepen die op de lijst dichter bij de Friese hoek kwamen, dat die hem nadrukkelijk rommen kregen als in de midden van de baai. Dus dat avontuurlijke kerst soms mooi hebben. Of zien als de roepbakbot op die toon komt. Maar die stuurbootschepen die hier echt voordeel van het feit dat die winnen Libische krimperiger waren. Dat kon ze voor de meesten die schepen die op bakbot op het toon online kon ze de krek verlangs. Hij staat niet. Ja, dan kan ze niet verlangen. Dan gaan de bakbootschepen voor. Dus dat hier in Grauw en Jennewoord hier dat echt maar even mooi. En Akkerum lijkt het eerst mooi te hebben, maar dat is niet helemaal tot stand komen. Die houden dat voordeel. Waarschijnlijk krijg niet langer nog beter. Dat heb ik net goed jongen. Maar de eerste skip die echt het voordeel hand van die krimpende wien even. We zorgen dat ze de slag aardig via trok zetten. Hè? Ze komen vrij rom op die bopperste tonnen. Want ze nemen geen risico's om het te skraal op die ton te komen. En dan weer wat we zeggen. Ik wil in op de Islamar bij Starem. Terwijl wegen op de boei zetten te worden. Ze komen hartst mooi ja, hartst uitgevierde grutschoort op die bopperste tonnen. Ja, en dat veroorzaken die voorste beide schepen. Want die gaan geen risico's erin. En ze weten dat alles wat achter me aankomt, met minstens liggen vier of nog een beetje verder is mijn ziel om de vrije wind te houden. Dus dan brengt die zelf in het voordeel eigenlijk. En daar zeggen we gelijk al dat het veen wat zijn voorbij is. Die had jongen dat ze wat tot vier trok zielen, want ze ziet in dezelfde slag. Die is jette door de wingong en die is gewoon onder wat zijn trok zielt. Ja, heel knap. Heel knap. Ja. En ik knap dat je dat door hè, in die fase van de wedstrijd. Want mislukt het, ja, dan moest je stuurboot nog een keer weer hechten hellen. Dan best de sigaren met nog samen te zeggen. Want je moet er dus echt onder die turen trokzielen van die oren. Hè? Dat is... Ja, dat moet je door. Dat moet je door. Drachten voorlopig op positie nummer 1. Achter wat zijn dat dus na die mooie start alweer een plakje zakken is. Nou ja, dat biedt een beetje te verwachten dat het snelle skip van Heerenveen daar doorheen rennen zou. En hier komt ik weer een aantal zien. Akkerum, die kent er tussen. Ja, ik ken er tussen, maar het is Ljouwert er, Snits. Die Ljouwert maar achter Snitsdel, maar ze gaan door de wien. Oh. En had Snits hier hinder van. En waarom dan Salet? Oh. Past dat al een keer? Nou Douwe, past het? Nou ja, dat past omdat Snits omheen gehouden heeft. Daarom past het, maar als Snits gewoon koers houden hier, dan is er natuurlijk nog ervaring ontstingen. Ja. Dit ken ik eigenlijk weer niet. Nee, en dan vooral met deze wien is het een enorm risico. Ja. En, Dan gokst er maar op dat degene die ervaring had maar op die reageert. Maar Nou, zelf dat kun is- je niet meer. dat hij zo verstandig is om in ieder geval geen Ja, precies. ervaring te creëren. En dan moet je eigenlijk als Snits in dit geval een protestslagen ook. En dan hij werd een hoop werk naar ouder in. Hè? En Nou, daar hing al in. ja, daar hing ik al in. En als we het goed begrepen, maar had ze al een ervaring gewoon. Dus misschien zullen ze nog wel een beetje voorzichtiger nou. Ja, wie zal het zeggen. Ja. Maar dus weer een reurig begin hier op de Lemmer. Nou, dat weer wel een beetje te verzissen. Want ja, met deze pittige omstandigheden. Er inderdaad uitzitters boven de zijs in zitten. Dan is het echt oppassen. Ja, maar ja, in het geval moet je dus ik maar op dingen aansturen. En de risico's die op binnenwetter maar wat minder wien worden in kennen, die kan je hier niet rennen. Dat moet je gewoon in calculeren. Want dan is een keer afschade of je punten op. En nou ja, dus juist dat hier we toch op een bepaald moment blijkbaar te volle risico genomen. Dus het draait nou vlagen en dat is heel bijzonder.
Ja, wat is er nog mogelijk hier in die voorrijn? Het is grauw voorlopig, wat lekker roem voor. Eerst naar die diktaken waar dat massale publiek weer lekker in het centje zit op de eretribune. Want ze komen er vlak vandel. Jenne Wout, die kan daar echt mooi volgen. En daarachter is, ja, daar hebben we de Lemmer, daar hebben we de Helemannen, daar hebben we het Jereveen. Die kennen best nog wel een beetje elkaar wat narrien. Ja, had ik dichterbij me gekomen, dan had Grauw daar natuurlijk voordeel van. Hè? Want ik ken net helemaal de diepte zijn, maar Heerenveen komt tegen bij Lemmer. Dus die gaan me toch zeg maar, elkaar bemoeien. Nou, daar had Jenne Wout ik voordeel van natuurlijk, maar Grauw zeker. Dus dat is een mooie ontwikkeling voor Grauw. Ja, Wiels Grauw al weer om de onderste tonnen heen is en in het kruisrak zit er al een aardig gatje. Een fjouwer scheepslengte ongeveer tussen Jenne Wout en Grauw. Dus Grauw rent er nou al echt uit. Achter Jenne Wout zit ik weer een mooie gat. Maar dan komt Lemmer. En van Lemmer weten we, of tenminste wat wij voor informatie kregen, dat zien hun een protest rent. En het vingen ik alweer volop in ongeval. Hè? Die rennen hut, hè? Ze rennen heel hut. Ze zielig goed. Ja. Ja. Dus dat is wel te verwachten dat die nog dichterbij komen. En de grootste schuutje zal dan op een gegeven moment kiezen met wat ze durven. Op Jenne Wout verdediging bloeien of die gaan letten. En hopen dat ze die voorbloeien. En dan op Lemmer en Heerenveen verdediging in. En dan kan Jenne Wout in het vervallen van de wedstrijd nog wel eens een van profiteren. Want dit wordt voor Grauw straks echt een keuze. Ja, het wordt een tactisch speeltje. Hè? Ja. Je maakt rekening nog maar 3 wedstrijden. Het zijn eigenlijk 3 finales. Ja, Jenne Wout is eigenlijk, ja, het klinkt wat raar, maar voor Grauw net interessant. Dus als er die geen letten met om die oren achter hem te houden, dan gaat dat zeker wel. Ja, het wordt daar toch mee een fantastische climax natuurlijk weer van dit kampioenschap. We toch verliezen hier mooi erkend als net, maar we gaan weer een heel mooi spannend kampioenschap. Hoe meerdere wedstrijden denk ik. Want ja, en dus je wist niet wie wat zien wie wat protesteert. En wij weten hier waar niet hoe dat loopt. Of dat nou protestje binnen het Jermoer, of dat er een erg gelijk is. Dat hebben wij niet beoordelen kunnen. Dus we kunnen straks nog wel eens hele oorzaken houden van de wedstrijd. Dat we nou denken. Ja. Want ja, waar had jij een woord? Die reden vlaggen. Dat had ik in het begin van die wedstrijd West. De Lemmer voorlopig Trees op een derde plak. Vlak daarachter nog altijd de hele mannen. Die jongens die zielen natuurlijk een fantastische tweede week. Al tweede plakken. Nou weer mooi in de voorrijn. Die had spullen onder praat. Vlak daarachter het Jereveen en Wout zijn. En hier is het Jenne Wout die al een tussenslag maken had. Zullen die toch het avontuur even opzoeken hier? Ja, ik weet niet wat ze tocht hebben. Het kan wijzen dat Grauw hem de wien minder goed in de zuilen kreeg. En dat hun denken, nou dan gaan wij daar niet heen. Hè. En dat we een tussenslag maken om een aanval te plegen. Dat kan wijzen, maar dat kunnen we vanuit deze positie niet zien. Want de oorzoek zit, moeten we achterom varen. En dan moest hij in dezelfde slag zitten als het spel achter die. Maar goed, hij verdedigt er nou ik op. Dus, want dan zie je toch dat er, dat haast alle jaar dezelfde slagen maatje. Dus Jereveen gaat net in ongeval. Het is zo overduidelijk wat de goede kant van de baan is. Dan had het ik geen zin om grote risico's te rennen. Okay. Lemmer gaat ik door de win. Kies dan toch een orenroute als Grauw. Ja. Maar nog wel achter Jenne Wout los. Maar viel ik de hitte adem in de nekken van Jereveen en de hele mannen. Hier zal nog een stukje strijd uitkomen. En elk puntje is in deze fase verhitte belangrijk, hè? Ja. Jenne Wout had een tussenslagje maken, hè? Die is weer op nij. Nooit de dik aan het zielen. Die wol aan die kant bleef. We weten hier ik, hè? Altijd een meteorologisch jongen dat die dik die loekt als het ware. Dan krijg je dat die wien wat heekser op die diksting gaat. Dus bij die dikdeel kun je altijd een stukje heger of net douwen. Ja, zeker in het laatste eind. Dat zie je pas bij de eerste boeironde dat ik. We die schip niet parallel met de dik voeren. Die kregen hem in het laatste eind een stuk nog uit de schip. Die op bakboord naar die tonnen te voeren. Ja, en dat zal zich steeds herhalen. Dus wie daar het eerste inkomen kan zonder al te volle terreinprijs te gaan, die heeft ze nou en dan dat voordeeltje. En Grauw heeft die keuzes. Dus ik denk dat die staren zien
zijn gaat grotere maatje niet. Omdat die oren toch kerstpatiënten gewoon niet tussenslagen. Die oren gaan toch al een beetje op elkaar verdedigen. Ja. En dat, in die slagen ertussenin, ja, die moeten qua winstskiftingen wel een heleboel voordelen opleveren. Want oors is maar zijn scootje is gauw verlies, hè, want die draaierij dat duurt gewoon heel lang. Ten opzichte van de snelheid die een skip rent. Dus een skip wat de minste slagen maken, die gaat nadrukkelijk uit dat maatje. Of als de wien het heel nadrukkelijk is, zijn nadeel eruit. Ja, Grauw die kan mooi de ronen van het wedstrijdwetter opziekje. En dan een hele lange klapmeidje. Dat doe ik. Jenne Woord gaat ook een heel eind trouw, maar had dus tussen trouw nog een slagje maken. Wil nou al wat heger uitkomen, maar leidt er nog wel een eindje achter. Het verschil wie je niet krijgt, bij die onderste tonnen krijgt wat meer als een hele minuut. Dus we zullen haast even zien of dat verschil nou groter of litser is. Ik zie dat want die tussenslagen dat ze, wat we krijgen hier om die draaiende wien bij die Noordoostpolder, dat zowel Jenne Woord als Grauw en de halve maan, ik het risico net erin willen dat zij hem niet krijgen en Noorderwol. Dus ze proberen toch wel de hege kant van die baan steeds op te zieken. Maar goed, als die wien iets wat westelijker wordt, dan heeft dat effect niet meer. Hij moet wel een beetje uit de dik wijn bloeien, want ooit bestiert dat effect niet. Nou ja, we zeggen ik, Jenne Woord nou deuntje hier in de dik on. Kent gewoon een aantal graden heger als Grauwzielen nou. Hè. Die had nou echt dat profijt ervan. Ja, en dat is vaak, als er dan wat verder bij mij is, dan verhoorde het werk. Dan knikt hij niet een keer. Ja, het komt echt op zijn puntje. Grauw zit het ik. Die gaat weer omheen. Ze hebben de hele baai van Lemmer, maar ze beperken tot een heel iets strookje dit wedstrijdwetter. Hè. En dat is juist nou dat Jenne Water ik weer een beetje uitvalt. Die komt wat verder bij de dikwaai. Ja. Grauw die denkt, ik neem het risico niet. Nou ja, zo hebben we weer wedstrijdjes in een wedstrijd. Want we halen een duidelijke kopgroep. We hebben een duidelijk middenveld. En er zijn al wat skippen die erachter uit zakken binnen. Dit verschil is net zo hele groot. Ja? Dat weer niet correct een hele minuut. Ik had het idee dat het litser one is. Ja, Jenne Woord komt hartstikke dicht bij het grauwste scootje. Ja, en wij horen natuurlijk van spanning in de wedstrijd. En dat zou alleen maar mooi wezen, hè? Dat ik de koprenners erom strijden. Want anders krijgt we zijn wedstrijd als het Jereveen 4 minuten voor de floor uit is. Ja. En dat zou heel nieuwsgierig voor de wedstrijd wezen. Want dan kan diegene erachter ik weer omvallen. Ja, Jereveen had direct de slag over de maar al jeder naam. Die zet die terug. Dus het wordt ik eens keer hoe dit jaar aanst uitkomt. Die Maar kiezen nou meer de middenkant van de baan. als we nou zeggen dat Grauw nog een heel eind tros zetten had, dan kennen we haast net leeuwen dat Jenne Woord de ton al bezielen kent. Want anders had Grauw hem wel heel vier bezield. Ja, daar had ik geen eigen op, maar dat zou wel bijzonder wezen. Maar ja, Grauw stuurt wel wat leger. En Jenne Water die probeert het al. Ja. Als ze het redden. Had hij weer een beetje... Dan had een gouden slagje. Een beetje krimperig wezen wel. Ja, dan, maar Grauw die liet de scoort een beetje vieren. Die had in de gaten dat ze misschien wel een beetje rond de oor hebben. En die beginnen nou echt snelheid te varen. Ja. En dan een beetje ik de wien in die tugen van Jenne Woord vallen litten. Hopen, ja. Dit moet haast kennen, hè niet? Ja, zij kan makkelijk, maar Schusse had de scoort net in zijn al. Nee, ze hebben wat of zo. Ze hebben wat op een knik op de scoort, zoals het er zo mooi heet. Op die wien is plotseling een beetje krompen. Hè? Dat is ook vaak moeilijk te duiden vanuit deze positie. Maar dit zal Jenne Woord zelf nog een klapkemaatje maken. Ja, Jenne Water zag het er nou ook uit. Ja. Maar als die wien weer waarom komt, dan nee, ik ga het niet rijden. Nee. Zelfs voor Grauw wordt het al krapper. Ja, Zelfs hij draait nou een beetje minder gunstig dan ze krijgt. Maar sjur eens even, zo'n graden dat Jenne Woord hegen loopt als Grauw. Ja, van deze hoek is het weer heel hoor, Douwe. Ja, het ontzettend spannend. Ja. En nou het Jenne Woord dat ze Ja, terug van paard. Ja, Hè? terug van paard. Als die mooi een gedeelte van zijn skip ertussen zit en de boei. Nee. Nee, her. Hij kan Maar dan nog een keer terug. Ze gaan nog een keer door de wien. Ken hem net on. Nou, dan gaan ze deze keer misschien krijgt misgok. Maar ja, dat weten ze natuurlijk voor de volgende route. Dus waar wit. Ja, dan met weer de aanval proberen burger uit vanuit Ja. Jenne Woord zijn standpunt. Als er achter ons hield dan ben je zeker dat er achter blijft. En nou ziet er een gokje. Maar ja, Wordt er wet doorheen. trot wakker draaien en nog net op snelheid, dan verlies je een heel soort gong. Ja. En Ken Grauw gelijk weer uit erin in het Vaderwiense rek. Nou, we beginnen het al hoor, de vlagen, die wappertje Rick op het Jenne Woordse scootje die nou om de bovenstonden heen gaat. Maar goed, niet is correct wie het een dikke 30 seconden. Nou is het correct 20 seconden. Dus alles mij is het toch wat dichterbij kwam.
En dat zal de man toch hoop aan om misschien toch nog eens een keer dat avontuur op te zieken. Ja. Daar is de lemmer ek al. Die blijft er gewoon netjes bij zitten. Draai je maar, juist de man op voordek aan. Daar is de tonne. En Albert Visser die laat er gewoon toch weer keurig bij, hè? Ja, dat is dat het wedstrijd zich nou ontwikkeld is dat we nou erachter is vandaag. Zorgen dat je zitten bloest. Dan binnen we 2 wedstrijden waarbij het alle kanten niet kan. Ja, los van de protestsituatie. Bakboord, stuurboord. Veen oer bakboord. Hele Oei, oei, oei. mannen oer stuurboord. Ja, stuurboord al op. Veen had voorrang. Ja, dus, Weer een plakje winst van Heerenveen. dus de virtuele leider in het klassement, Heerenveen, Nou op Fjouwer. nou op Fjouwer. Die schoot hield iets verder op. Ja, de snelheid zit er wel in dat schip, hè? En Litwik net vierde, zei hun oortrek, hun oorloek is 9 punten. En al die oren hebben al 14 punten achter hun namen staan. Dus dat jouwt ik een beetje rond, hè? Ja, dan kerst even wat luchtiger ter het zielsleven staat. Want dat heeft altijd nog een optie om, gezien hoe ze nou staan, dan kan hun een slechtere, kan ze altijd oude. Dus de ramp het nooit zo groot. Alhoewel het aantal Het is wedstrijden... jongen natuurlijk ik al. En als in deze fase van de kampioenschap 9 punten oprinst, is ik al een behoorlijke klap, hè? Ja. Maar virtueel wordt het dan wel interessant. Want als de lemmer voor het Heerenveen eindigt, passeren ze hun ek in het klassement. Het is minder als een punt verschil. En het is nou een punt. En daar zit Grauma krijgt 2 plakjes voor de lemmer. Dus dan kroept het wel heel bot in noir. Ja, fantastisch. Mooi voor het kampioenschap. Ja. Wij jongen even op het wetter bij Roelof Lausma. Ja, nou net dat er nou iets spectaculairs bad. Althans, dat zeg ik net, maar ik ben heel erg benieuwd hoe het Mississippi is. Want we stuiten hier behoorlijk hoe dieselmaan in de Mississippi. En dit is een zielerij schitterend. Dat heb ik nog nooit mooi maken, hè? Maar die actie daar krijg van Huzum daar achter dat skipdel. Ja, ze moesten dus heel die draaien van de wal. Hè? En dan krijg je skippen die komen op bakboord aan. En dan komen dan een stuurboord van de wal aan. Ja, en dan moesten ze eigenlijk wegdraaien. Ja, het is echt ongelooflijk en dat is echt stuurmanskunst. Ja. En ja, jammer dat Huzum er nou uit moest. En die gingen achter de Fries en Queendel. Nou, gelukkig line day in boordjes. Of ze het helemaal hartstikke misgongen. Wat er precies gebeurd is, weet ik niet. Maar ze zelf wel meleuren en daarom is eruit gegaan. En ze hebben op dat. Ik boet het vaarwetter west. Dus dan ben je sowieso al fout. Maar het is net oors kind naar matje soms. Hij moest daar wel heen, anders dan wie het dan misgongen. Maar ja, nee, ongelooflijk. Maar de justik, ze jouwen elkaar je meter. Dus er wordt heel scherp zield. Ja, en dan kom je soms in een situatie waar je eigenlijk helemaal net inkomen willen. Ja, en dan kom je er ook net weer uit, dat zegt. En daarom hebben we de vlagjes nou. En jou is een tip om zeg maar een beginnend verslagjouwer zou op het wetter. Wat ben je nou dwan met al die vlagjes? Hoe onthoud je dat? Nou ja, opschreeuwen, hè, maar het wel haast net. Nee, dat is Dan kun ga je je net. niet te wegen hoe die zinnen. Dus opschreeuwen kun je net. Maar ja, we weten nou dat er dus een paar protesten binnen. We weten ik net correctie waar, wisten we dat nog maar. Want dan wisten we ik van ja, dat het, de koprenners nog wat risico rennen. Maar één ding weten we wel. Dat Grauw nevens mij nergens bij in de buurt west het. Zo vier bij dat Schenkoen. En dan ben die dus helemaal vrij. Maar al hoe die oren, daar weten we helemaal niks van. Was het vaker mooi? Graag. Ja, daar had net alles meegekregen, maar Sippi die had even een kwart verslag neer van al die situaties en al die vlaggen. En dat het haast net biedt te horen is, wat en waar en hoe dan. En dat ze het eigenlijk toch wel heel veel mist en wel graag in mij wil. Daar kun je je wel wat bij voorstellen, denk ik. Ja, het is een totale verwarring. Hè? Behalve dan de situatie bij het einde van het wedstrijdveld. Nou, de stad die hebben wij redelijk goed in beeld. Maar wat uiteindelijk de echte oorzaak van wie hebben ik niet in beeld. Maar dat ziet meer rugs van de cameraopstelling. Dus waarom het Huzum niet draaien koeien en Snits niet draaien koeien, dat is niet helemaal helder worden. Dus waar al die protesten nou uit voortkomen precies en geen wie. En wat de volgorde, ik denk dat een hoop terug protesteert protesten binnen. Dat ken haast net oors. Dus waar het begin is van een bepaalde rieren van protesten en waar het einde is, dat is hier net te zien. Nee, want dat toch protesteren, dat bedoelt mooi van nou, de een komt aan en die zei ja, ik wil wel trotden wien, maar dan zie je het in boven mij of misschien nog wel in. En die kent dan al even troi aan en die draaiden dan net op die iets. Ja, dan wordt degene die het bovenste leidt, die dus de 4 schepen onder hem net de gelegenheid joent tijd en gelegenheid joent het om te draaien, om er nog vooruit te varen, die wordt uiteindelijk dan als de veroorzaker beschouwt. Ja. Dus, maar dat is voor de jury altijd een heel dreig eindje. En ik denk dat ik een heel lette
heel juryuitspraak werd gehoord. Of misschien zelfs wel mooi. Want dat is, als dat zij is, hè, als dat een protesteerderij is dat altijd heel moeilijk om daar precies de vinger op te leggen. Ja, dat was een gewoonte, hè, dat we elke dag zeggen, maar van ja, dit is eerst maar weer een voorlopige uitslag, want er rent nog van alles. Hè. Nou, ik nou nog, er is nog een heger beroep. Wat rent, dat wordt misschien net eerder als vreed bekendmaken. Ja, dat zal nou net de burgerstreep, denk ik. Ja, ja goed, het ene is een geval van de oren. De skippen komen steeds dichter bij elkaar. Die formule werkt natuurlijk heel aardig. Dat is juist in de ontwikkeling tijdens de wedstrijd. En ja, de rondes worden net groter. Dus er moeten steeds meer scootjes op hetzelfde plak wijzen. En dan wordt het op de opeising van een rug, dat wordt belangrijker. Hè? En ik moeilijker om je soms bij je verliesdeel te lezen. Nou ja, dan wordt ook heel vaak een jurykwestie. Nou zei die broer, sorry, Albert, zei van goh, nevens mij had het een meisje met de jongere generatie. Hoe denk je dat erover? Nou ja, op zich heeft dat niet zoveel met deze generatie te maken, maar wel het feit dat ze jonger binnen natuurlijk. Hè. We hebben nou een vloot met een heleboel jonge skippers. Ja, en die staan nooit in het leven, dus dat je 54 of 60 binnen natuurlijk. Meer adrenaline? Ja, en dan ben je wat gauwer geneigd om te nuanceren en om je eigen situatie een beetje minder serieus te nemen. Maar hoe jonger je bent, hoe agressiever je erin staat. Dat weet bij ons vroeger en ik natuurlijk. Maar ja, en er zijn ook gewoon een heleboel jongelui die skipper binnen. Vroeger, nou ja, toen wij begonnen, toen was het een van de enigen die rond de 30 en de rest zit boven de 50. Hè? En nu ben ze haast alle keer rond de 30, 40 en er is een enkeling die benadert te zeggen. Dat is precies zo. Dus hij is nog een gedrag in het veld en dat is logisch. In de combinatie met het feit dat die skippen dichter bij elkaar zitten. Vroeger hier staat altijd 3 groepen. Een voorste pelotonsje, een middenpelotonsje en een naast pelotonsje. En dan zie je altijd de wereld er rond ertussen. Ja. Nou ja, dat is juist je wel. Dat doet al op elkaar lip zitten. Dus ja, de oorzaken en de redenen waarom het protesteert was, zit ik daarin. Dan hebben we ondertussen alweer aardig wat scootjes die in het cruiserak zitten. Heb ik even een tussenstand, Frederik? Ja, er komt nou toch wat tekening in de street. Want als ik het vergelijk met die bopperste tonnen die we niet krijgen voor de tweede keer rond. En ik zie nou naar de onderste tonnen, dan kom ik ongeveer op dezelfde volgorde rond. Eerste Grauw, tweede Jennewoord, drie de Lemmer, vier het Jereveen, 5 de hele Moanne, 6 Woordzijn, Zoon Akkerum, Snits de Snekerpan op een 8e positie en Drachten voorlopig 9e. En daarachter, daar zielen dan nog de Zuidwesthoeken, Ljouwert, de Jouwer en Langwar. En in een scootje, daar kunnen we een DNF achter noteren. Dit not finish, dat is Huzum, want die binnen mij Averij uit de street rekken. Ja, de verschillen binnen nog net heel groot. Maar het is wel heel dreig om nou nog in te helpen, hè? Ja, tenminste bij die voorste fjouwer. Dat Heerenveen rent nou het een mooie slagen in. Die had een paar middenmotors verskalkt. En nu komt hij sinds zien gelijk aan. Dus ja, nou wordt het voor hem ook moeilijker om dat verder op te schouwen. En ik denk dat ze klassement technisch nou ik wil zorgen dat ze het probleem lopen aan de wedstrijd uitvaring. En dat zal het toch een beetje. En als iedereen een fout maakt, als alleen maar een fout maakt, natuurlijk in ze er dan op in. Maar dan moet er echt wel fouten maken worden op ziel. Krijgt het haast niet meer van elkaar. En dat zegt alleen Jennewoord en Grauw. Het lieke even zo dat Jennewoord wat harder aan, een beetje gelukkiger in de slager zit. Maar ja, Grauw draait dan. Ik werk precies op de iets zodat hij dat gat dichtvaren kan. Ja, en dat had die voorste seizoenskippen hebben dat in de voorste helft van het klassement hebben dat gewoon tactisch gewoon heel goed van elkaar. Natuurlijk kan die Winnie soms verrassen. Dat is iets een boei oerziels, maar dan weten ze dat toch wel wat te repareren. Ja, wil ze nou toch wel zorgen dat Jereveen wat harder rent dan Lemmer. Er zit er wel een aardig gat in. Maar Jereveen die kroept dichter bij Lemmer. Grauw is al door de wien. Jennewoord exact dezelfde slag erachteraan. Nou, dat tot Lemmer en ik. Dus ja, dan toch maar op snel iets zo dicht mogelijk bij elkaar kroepen. En dan horen we het zenuwachtig maatje. Ja, dat is het parool. Hè. Ze zorgen dat ze erachter komt en als ze zenuwachtig worden op Lemmer, dan heeft een kans. Dan kent wij dat ze een fout maken en dan kan Heerenveen in dat gat proberen te doen. En zeker als ze nou de afstand met nummer 4 wat groter maken, dat kennen in deze fase.
En dan kan ze de maar halve maand weer dat volgens mij. Als ze dat gat een beetje groter maatje kennen, dan kan ze een gatje veroorloven. Dus dat wordt even afwassen. Hoe zich dat ontwikkelt. Maar het is juist dat ze tot het eind van de slagen varen. En dan, ja, ik al dus dan een tussenslag. En dan krijg ik dan bus toch een keer extra te de wien. Is het eventueel wat een kortere route, dan gaat dat verlies van dat rode wien en toch spelen. Zeker met dit soort wien. Ik heb wel de indruk dat in dit kwarte cruiserakje minder te helden is dan die lange. Ja, zonder meer. Ja. Dat is ik toch dat hier de wal bij de oren der masterslag maatje. De keert de wal gewoon die slag. Of de mastel helemaal het Islamar opdoeken of de baai. Maar ja, dat is net de gunstige wien. Dus door die hindernis, zoals dat dan heet, wordt de wedstrijd wat interessanter. Ja. En nou kan ik even zien, als vind je dan even correct even wat jij er draait aan lemmer, als het dan nog groot genoeg is, want je wil natuurlijk geen smarige wien van, dan kerst ik weer een aantal metertjes pakken, als het wist van als ze oesielen wat. Ja. Nou, als achterliggend schip moest die voorste skippen, of het schip in ieder geval wat vlak van die light met bezig houden terug. Steeds iets verrassends proberen te doen wat ze net verwachten. En dan hopen dat ze daar verkeerd op reageren. En dan heeft de kans. Ja, dit is een heel erg groot. Als je de krek wat deel krijgt, zo uit die slag met de dik lang, die kennen ze helemaal oud maatje. Dus ja, dat hier eigenlijk een hindernis in zitten moeten om samen te zeggen helpen je op door een manier. Dan moet ze een keer extra door de windje. Dan heeft het naar je perspectieven. Maar die ben er in die slag, in die rugterslag, ben die daar eigenlijk niet. Nou ja, laten we het zo jij naar wat gaan. Wat voor kampioenschap gaat die dan ontnoten? Ja, heel wisselend. Ik hier geweldige verwachtingen. Ik ken Gerrit persoonlijk natuurlijk heel erg goed. En de Ziel het hele voorseizoen eigenlijk duidelijk beter dan dat ze in het voorseizoen eigenlijk doen. De laatste periode. Ik denk nou, die gaat heel eigen gooien. En eigenlijk qua Ziel is dat ik was zo, wat ze erin hut. Maar het komt er om allerlei andere redenen niet helemaal uit. En dat is gewoon vooral voor hunzelf heel erg jammer. Ja, wat ik heel opvallend vond, dan had je dan voor in zijn eerste wedstrijd zo'n hege beroep. Dat winnen ze dan. En daar letten we ze 14e. Dus dan ben je wel lekker 4. Ja, maar ja goed, dat protesteren en ik al krijg gelijk, dat heeft een enorme impact op die bemanning en op je eigen geestgesteldheid. Daarom wie ik dezelfde ik nooit zo'n voorstander van. Ik al hier gewoon gelijk, dan hel ik het altijd nog niet op. Want dat heeft alle effecten op de ploeg en alles wat om die hinder zit, was van tevoren niet beschenken is. En zeker in het begin van zijn reeks, dan krijg je volle beter. Maar zorg dat iedereen in een goede state of mind bloedt, om het maar even op je Fries te zeggen. Dat is volle belangrijker als het winnen van een protest ergens in de periferie van het schutsjeschild. En als die zorgen om die elftal wat op het schip zit steeds groter worden, omdat dat heeft volle meer impact als het winnen van een protest. Nou, misschien interessant even voor de meiskrioers. We hebben even timed hoe de verschillen binnen wie deze bovenste tonnen. Grauw, die leidt hier eerste. Jenne Wout komt daar als tweede omheen op 40 seconden. De Lemmer volgt op 1 minuut 18 achter Grauw. En Jereveen zit op dit stuit op 1 minuut 40. Ja, dat zijn gotjes van, marges van 20 tot 30, 40 seconden. Hoe is dat in te hellen? Nou, ja, zeker. Als het voorlezende schip echt verkeerd reageert op een bepaalde vlaag, ja, en die moet maar te weinig snelheid 2 keer terug de wien, ja, dan kan het heel verrassend worden. Maar normaal gesproken met deze mensen die dan ook voorin zitten, zijn ervaren. Gerard hier in Dik al heel schap maaien, nou Albert en Douwe die erin al heel schap maaien, die fouten net maaien. Ja, niks mensen is ook hun vreemd, dus het kan samen onder druk. Dat zou het aan het begin van de uitsturing al zijn. De mensen die de zenuwen het best in bedwang hebben, die komen toch uit deze laatste 3 dagen als winnaar de druk. Dat gaat nou een rol spelen. Nou, Jelly Jouwert op eigen wetter. Die hier in de laatste wedstrijd even een opleving, want Zielden had een beste prestatie. Maar dat tredde plak. Maar hier komen ze weer min uit. Maar ze een heel eind deel horen om die tonnen te ronden. En van Willem Zwager zit er Joert toch net volle meer in als een middenmoordpositie, vrees ik. Nee, het net heel geweldig. Ja. Ik ken gelukkig ook trek voor de Zuidwestelijk draaien voor hem. Dat loopt mooi vrij. En als we de stand erbij hebben op het stuit, dan is het Lemmer die op een virtuele eerste plak wel uit.
En ja, de rest scoot heel dicht in elkaar. Zil grauw, vind je nog tweede wees een grauw treden, maar het gaat om hele lietse verschil. Ja, dat komt toch ik mee. En dan nemen we de verschillen even. Dan is Lemmerleit zo dan nou 27,7 punten. Jereveen 27,8. In het ziende, waar hebben we het over? Grauw 28,8. Dus ja, we kennen haar zeggen dat de kampioen uit deze treien komt. Dat horen we wel. Ja, die gaat over dat we wel te nemen. Maar dan kan je zien hoe groot die invloed is van die protesten hè, die in Staveren. Ja. Dat speelt nou dus nog een hele grote rol. Want als je de verschillen toch gewoon groter geweest. Dus ja, het is heel jammer voor hen dat ze dat ding in hebben. Dat ze die 14 punten krijgen. Ja. Maar goed, voor u als toeschouwers is het heel leuk. Wel best wel een fout die je haast net zeggen. Ik net bij Douwe Visser van Grauw. Hè. Gewoon alle tijd uit de start. Ze hadden vrije wien. Ze winnen nog naar mijn Krekvoort. En ja, ze echt even een peerscootje zo de holles, jongen. Ja, en ik heb het er nemen aan mijn hand. Ja, en daar wie ik even helemaal niks. Geen druk ten opzichte van dat we steeds wend winnen vanuit de start. Dus dan maken ze die taxatie ik oors. En dan winnen ze gewoon te laat. Dat is gewoon hartstikke jammer. Maar goed, vanuit Heerenveen perspectief heel logisch dat ze daar op die manier op gereageerd hebben. Er is niks mis mee. Dat kan je gewoon ook komen. Dat gaat ik met Maar beide in één klapje naar de start. Hè? Dat weer heel apart. Ja, Vlak achter elkaar. Die Ja, allebei de even de wien helemaal net. nee. Dus je zit ik vlak bij elkaar de hele tijd. Dus ja, dan krijg ik alles tegelijk. Hè. Ja. Ja. Dat is dan weer een nadeel. Maar goed, het wordt er net toch wel heel spannend van. En dat is voor de laatste dagen hartstikke mooi. We hadden vorig jaar iets spannend en nou weer spannend. Dus ja, dat is voor het zielerij op zichzelf is dat natuurlijk prachtig. Ja, je vooroplezing kampioenschap, dan ben je lauwer in hele huis al kampioen. Maar dat kent toch voor de show op zichzelf. Dat is alleen maar voor het individuele skip is dat leuk. Ja, dan zien we hier de achterhoede. En zien we dat de vlagen nog stief op de kotters zit. Het waait echt nog stevig. Het is windkracht 5. Zo soms met uitzitters. Ik heb wel het idee dat ze het al je goed handelen kennen. Hè? We zien ze net heel raar, heel briek op het wetter lezen. Maar ja, de Grutskoortman. Hast u ooit wel eens bij de Grutskoort zitten? Waar is je carrière begonnen? Ik ben gewoon bij het begin rijden, jongen. Maar uiteindelijk kwam je dan ik wel bij de score terug. Hè. Dus dat heb ik niet. Maar dan win dit de leukste dagen niet. Dat is zeker. We willen hier een bedoelen, maar een lekker hapje. We zullen het voorzichtig opeten voordat het weer alle keer weer... Oh, je leidt niet in uw boord, jongens. Ja. Even boet een nieuwsbeeld, maar Ja. er zijn wat brokken gebeurd. We moeten Dankjewel, wel even de les blijven. Lekker hoor. Hier leidt in uw boord mij de loerte. Hier is wat misgang. En even zien hoe het met de man is. Ze hebben in elk geval een boordje in de buurt. Hij had de loert ook nog beet. Maar hier is wat misgang bij een scootje wat wij even mist ha. Ja, hij praat ik nog. Dus, En hij houdt de zenderbril omheen. nee, Dus, hij is wel hier naar de nog. maar ik geef weer even het belang van die reddingsvesten. Hè? Ik bedoel, we zeggen ze op boord zijn. Maar zelden windkracht, nog zonder reddingsvest op onboord zitten. Nou, wat zou er nou met zo'n man gebeuren? Ja. Nou, die geen reddingsvest en ik nog een tik van zo'n geek of een loert krijgt. Vooral dat, hè. Als je buiten boord springt en het dus dat alle keer bewust dan gebeurt er niet zo vol. Maar als je in dit soort omstandigheden, ja, op wat voor manier ik maar buiten boord raak, ja, dan wist je niet weer hoe dat eindigen zal. Dus dan moest er klaar voor wezen. Dat is het spel. Er komen direct nog een heel soort scootjes ondavering. Nou, als het zo'n skipje in Holland krijgt, dan gebeurt er ook wat natuurlijk. Maar gelukkig ziet het er al je goed uit. Maar het jouwt wel weer even aan hoe spectaculair het op dit stuitje in de baai van Lemmer is. Ja. Dan hebben we de eerste alweer, die zit alweer in het kruisrak. Dus krijg ik bij Saistelke, je leest een baan erin in de hoop dat ik in grijperij of een loert, dus waar ik er al te volle in zit. Hè. Maar het meestal te heeg om een ton futsnijden aan de bovenste ton, dan brengen ze zichzelf in die positie. Ja. En de just wat het gevolg eventueel wijzen kan, hè, dat is... En het wetter is ik net breder om een hele winst te houden. We zien wel in elk geval dat ze
Als ik gewoon koers boeizielen net hoeven te gijpen, maar het bleef voor de wiens koers, hè? Ja. Als er iemand begint te lopen, dan breng je elkaar weer in de positie dat het wel moet. We krijgen ook terug dat het waarschijnlijk de man is die het bij de Fox ziet op het Louter scootje. Die hier op boord rekken weer met de loten. Nou ja, die kan hopelijk weer omgebracht worden. Maar Ljouwert dus even een man minder. Ja, en dat is met dit waar heel lastig. Hij dan krijgt iedereen broeken, ja, Hij jongens. alle handen wel nodig. Ja. Ja. Zit er nou met zokwaarnemers en ik meer meestal mooi dan mijn licht waren? Nou, dat zou ik zeggen. Wij doen het vroeger wel eens. Het hing het een beetje van de omstandigheden nou natuurlijk. Soms heeft het wel een groepje mensen vlakbij het scootje. Die is best in dit soort omstandigheden wel een beroep op dwangkerst. En die dan wel net altijd meisje willen. Maar in dit soort omstandigheden dat is die wel bellykerst. Maar ja, dat is niet altijd zo. Niet bij iedereen zo. Dat is per je verschillend. Wij hadden het wel eens kofke handen hier, maar een soort subgroep. Wij staan in puttenkoers en die doen het nou zeker dan ik mooi. En Wiels we nou weer zorgen dat de verstekeling weer aan boord is bij Willem Zwaga. Zijn zwemvest diert. Want het is zo'n plopvestje die dan opblaast om die nekken. En team Zwaga is weer compleet. Hij waait wel wat droog zoet, hè? Ja, het is prachtig waar. Het is voor de meesten niks. Want de zinnen is er volop bij. Het is beslist net kort. Nee. Maar Ja, en wat ik zei, ze herkent alle redelijk goed van Neren. Ze hebben alle op tijd, best beter op ze heeft. Dus juist ik niet echt op wat zijn die er echt verlegen mee is en haast om dat is hier echt in het geval. Ze hebben een genien helder de recruit, dus iedereen bruikt zijn verstaan. Ja. Nee, dat gaat hartstikke best. het is een dichte winst als het dan zezen. Dus Ja. net hele grote buien, mooi hele grote uitschutters en vlagen. Zoals op Grauw nog wel zeggen, hè, dat er enorme poesters nog in zitten. Ja, daar zit het gevaar in, Ja. hè? Want de kiest niet er even op een bui. Dus die kiest er even op eventueel of niet er even op de normale trusting in de wind. Ja, die buien, daar moet je zitten wij altijd maar terug in te komen. Maar ja, als er wat mislukt, gaat het altijd op dat soort momenten. Want dat is soms zo explosief. En dan gaan ze voor de Fries in Queendel. Dat wie het schip dat werden alle SKS, Pommeranten en Genoorten op zitten. En die hier even een showtje voor hun eigen door. Mooi het huizenbescootje dat er helemaal omheen moest om vrij te varen. Maar nou is het Grauw die nog heel tijd op kop loopt en Jenne Wout erachter. Ja, Grauw had Januar op deze manier heel mooi onder controle. Hij laat wat heger, dus ik kan met de tonsjes een beetje verder zielen. Dus hij kan zelf kiezen wanneer dat er mij draait. Het is haast simultaan zil. Ja. Ze zit ik beide tegelijk ongeveer op een rande van het wedstrijdwetter. Dus mat ik wel haast. Maar En als je wel had hem in de tang. En ook juist dat er Januar, ja, die ging een keuze, moest draaien. Maar hij zit direct in de uitschiet naar wien. En nou ja, daar had hem dus, Grauw's scootje had nou Januar helemaal in de tang. En dat kan, Januar zal nou straks vast het initiatief nemen om direct weer aan het enigszins een lengtemaatje kennen hoe bak wordt we voor te zielen. Ja, de hele mannen bezekerd dat je nog ook met een middenslag. Ja. Ja, waarom ik net. Ik bedoel, ze lezen nou vijfde. En ze lezen eigenlijk roem voor wat zijn. Ze kunnen misschien nog wat dichter bij het vinger komen. Nou ja, die ben ik terug de wing in, dus dan verdedigt ik alvast een beetje mooi. Hè? Dan heeft nog een slagje als dit, dus de kerst als je dit zegt vergissen, dan hoort ik nog een kaartje even en dan is mooi, maar het spel wat achter die leidt. Dus ik noemde het altijd de beste ontverdediging, maar ik hoort ik een evening. Nou, dan valt daar. Je is precies dezelfde slagmaatje als Grauw en Januar. In dit geval Sas daar nooit voorbij komen, dus nou ja, kiezen ze er iets tussenin, zodat ze verdedigen en eventueel onvallen kunnen. Dat onvallen komt er in het van Sadduceen. Maar deze verschillen worden net groter tussen de Lemmer en het JRVM. Nee. Sterker nog, die worden een stuk lichter. Als we de camera is net bedriegt, dan Dan kan het een leuke situatie opleveren dadelijk. ja, zonder meer. Grauw nog altijd roem op nummer 1. Jenne Wout daar net al te 4 achter. Maar om de posities 3 en 4, daar kan het dadelijk wel eens heel nieuwsgierig worden wat er bij deze tonnen met de gele pet gebeurt. Want Jereveen liep het op snelheid toch dichterbij kwam te wijzen bij het Lemsterscootje. Zitten vlak achter elkaar. En dan komen we dadelijk weer met de schipslengtes elke, hè? Ja.
Het is nog steeds heel tijd, tenminste vanuit deze hoek. En wij moeten maar eens er wat heeks erop aan. Nee, ze moeten beide nog door de wien. En het is het Heerenveen dat het als eerste draait. En Lemmer geen seconde letter. Hè? Dus die koe al net meer uit eigen beweging door de wien. Dus dat jouwt al aan dat Heerenveen al heel dicht bij de Lemmerkamer is. Ja. Ja, hij moest wachten. Lemmer moest wachten op Heerenveen. Dus als Heerenveen nou vrij voorkomen kan, dan had het hem in de bussen. Maar dat is even de vraag, dat kunnen we niet zien. Het zult erom spannend, denk ik. Ja. Tjenne Woord had ik geen les van. Die kennen nog altijd. Nou, Lemmer leidt nog boord. Zat Ja. de camera nou draait, is dat wel te zien. Dus nou met Lemmer alsnog op Lemmer wassen. Maar als je met zonder meer een stuk dichterbij komt, dus dit wordt voor Lemmer wel oppassen. Nou ja, we zijn nog een uur onderwijs. Als er nog een uur bij komt, dan is er misschien nog wat mogelijk. Ja, Lemmer mag je fout maken. Want ze ogenschijnlijk rennen ze iets minder hut dan Heerenveen. Dus als ze komen voor jou, dan zit iedereen. En die dan- krijgen hem even goed allebei. Hè? Ja. En dan is het maar, kan ze hem goed bezielen nou van de deze slag. Want het is het Veen die straks rond te vregen mooi voor de wal. Als Lemmer erom komt en het Veen vindt dat zal door wien matten. Het is nog een eindje. Wil ze nou toch het Veen een beetje weer het verder voortzakken? Nou nee, deze camerabeeld. Nee, ze komen al op het tonnen. Dus ja, en daar is de hele man ook al, hè? ja. Die profiteert toch van het gevecht om daar weer dichterbij te komen. Het is nog net uit eten gelukkig. En de romte voor de wal, dat wie even een misser van mijn kant. Want dat has hier niks met te maken. Ze komen gewoon gelijk op de bovenste tonnen. Maar het Veen nou deun op de kont van de Lemsters. Ja, dit wordt een heel vervelend voor de winnaartje. Ja, en de hele mannen daar werd net 4 achter, hè? Nee, daarom is de Die kerst. heeft meest boekt in dit rak. De kerst als Lemmer zijn, denk ik niet de volle loodduel omgeven met Heerenveen. Want dan doe ik de halve maand er straks weer in dat gaat. Hè? Ja. Dus En het- aan de andere kant, als het Veen ken je ik net al te volle weer. Hè? Want in principe, ja, hij wil natuurlijk nog een puntje pakken. Maar daar trok ik een heel soort puntjes kwijt. Als je rare manoeuvres doet. ja, nee, de Heerenveen gaat echt geen grap met Helling. Die wacht er echt alleen maar op de Ja. fout van Lemmer. En dat ze zonder al te volle risico's eventueel de plak pakken kunnen. Het zorg ik dat ze gewoon nou ook wat leger sturen. Hè? Gewoon op de... Ja. Net de boppenloeven gaan. Ze wil helemaal geen gekke situaties op dit Vaderwiense rakje. Of Vaderwien, hele wien. Gewoon volle mogelijk lengte maatje en dan in het kruisrak maar weer zien. En daar wie Akram ook al. Dan hebben we wat zijn dan mist. Nou, zullen we dadelijk even zien matten. Daar is wat zijn pas. Dan is Akram opschoot naar plak nummer 6 intussen. Wat zijn? Ja, het is het verhaal van deze week. In elk geval van de laatste wedstrijden. Zielen heel tijd vanaf de start. Heel mooi in de voorrijn. Maar matten in de ren van de wedstrijd, hoe langer die wordt, heel die plakjes beliers ja. Ja, dat is jammer. Dat is echt... Lijkt me echt frustrerend. Ja, dat is dik. Ze het echt wel, dus ze doen het echt goed in de start. En dan elke keer weer hetzelfde patroon van starig weer een romzakje. Dus blijkbaar is de snelheid die hier of daar krijgt net heen nog. Ja, die hebben nog wel iets te sleutelen. Nou, daar komt de sneker Pan aan en daar komt Ljouwert ook aan. Ljouwert is correct even wat gevaarlijker, denk ik. Ja, die kan eromheen. Hè. Dat betekent dat Ljouwert positie 8 inneemt op dit stuit. Oh, wacht eens even. Sjurres. Hij kan hem ertussen kwijt. Ja, hij loopt op bakboord. Hè. Dus Ja. Willem die dacht het niet, Leeuwen dacht het niet om de verlangste jaar in zeker. Nee. Dat is nu deze positie heel moeilijk te zien. Maar eerst liggen dat heel rond te kennen, maar het is toch niet zo. Grachten en de Zuidwesthoeken zitten echt maar in een soort gelijke situatie. Ja, Maar ik denk dat Drachten er correct voor langs kan. Ja, dat is het in ieder geval. En dan is Drachten. August stuurt er netjes achteraan. Maar ja, het koe ik makkelijk. Maar als je stikt, dat is een skip met heel weinig gatmaatjes ten opzichte van elkaar. Het doet heel dicht bij elkaar. Voor het Jouster-scootje is het een messedij, want die zit helemaal in de achterijn. Allinnig lang war zit er nog maar achter op positie tredje. Want ja, de mist een scootje. Voor de mensen die het letter inschakelen binnen. Al in het allereerste cruiserak. Wie er averij voor het scootje van Huizen met helmhout eraf en die had de strijd verlitten matten.
Dus we zullen hier nog met tredje scootjes. En misschien wel met 10 protesten. Ja, dat een dreige boel voor de jury van Jon. Als alles terugzetten we, dat wist natuurlijk niet. Maar in de hitte hij erop je er wel eens een keer protest en dan moet je vlagen lopen. Maar vaak tijdens de wedstrijd bezinkt dat we wat. En dan worden er ook wel eens een keer uithellen. Maar nogmaals, ik denk dat het iets met terugprotesteren te maken heeft. Dus dat daarom ze volle tegelijk binnen. Maar we gaan zien, dat weten we nou nog niet. Maar als ze het terugzetten worden en het zo'n protest wijzen, dan duurt het meestal heel erg lang. Ja, we vergeten het haast, maar wat worden we dit kampioenschap eigenlijk bedoelen met prachtige waarsomstandigheden. Ja. Wel moeilijk. Ik was zoals best. Ja, wel moeilijk voor de zielen zelf, hè? Want er is haast geen dag echt gelijk. Hè? Dus je moest constant in plannen en in tugerij aanpassen aan de wisselende omstandigheden. Maar goed, dat haalt ik het meest uit de beste zielen. De beste skipper is een ander, hè? Ja. En dan ga ik even zoeken naar de situatie waar een heel soort protestvlagen uit vallen binnen. En daar zie je het Lemmer bij, daar zie je het Langwar bij, daar zie je het Akkeren bij en daar zie je het Jennewoord bij. Nou, bij Lemmer zeggen we net een vlagen, maar bij Langwar, Akkeren en Jennewoord wel. Het weer dan even mij, zoals ik het via Schenko, Lemmer die gewoon op bakboord aankwam. En de orensgoedjes, die moesten draaien en dan dienen ze te let met elkaar. En dan is het een protest wezen van Langwart in Akkeren en Akkeren in Jennewoord. Dat is een beetje wat ik het jongen heb. Dus dan liep het de virtuele koploper op dit stuit in het klassement wel goede papieren te hebben. Ja, en dat Jennewoord, als ze er tussenuit rekkert in deze lijst, dan is dat voor in elk geval de Lemmer en het Jereveen ten opzichte van Grauw ook wel gunstig. Wils de eerste scootjes alweer in het tweede kruisrakje zitten. De hele mannen draait eromheen. Gaan wij het zicht. Hier wij het zicht op het middenveld. Jennewoord hier en nog altijd bol met die rode vlaggen erin. Die zullen ze dan denk ik vast meenemen over de streek. En dat verschil met Grauw. Ja, wordt nou net echt meer lietser. Het lijkt erop dat de kaarten voorin toch redelijk scoorden binnen. Alleen nog de Lemmer en het Jereveen, die ha mogelijk nog wat te wisselen in. Ja, Heerenveen die bloedt er heel strak achterom varen. En als hij wat maar dezelfde snelheid een beetje hoger in kan, dan kan er straks misschien in een bepaalde situatie uitdwingen dat Lemmer op een wachtje moet. Ja, en dan... Maar ja, je zult dan op een stuit goed dat je dan weer heel dichtbij zit. Ja. Dan kan Lemmer weer verdedigen en die alle smarige wien aan, dat zeggen we, ze krijgt deun op. En dan is het god weer krijgt ze lieke grut, want dan haast de ziel ze net samen terug in. Nee, die aanval die moet wel slagen, want dan krijgt de lijst van die eigen aanval om samen te zitten. Dan zit er dan vlak in achter die, hè, als het in het ongevallen is, dan springt hij in dat gat. Want het liep er toch al Akkeren die nou vlak ik bij het vinger in de buurt zit. Ja, Akkeren die had ik een opmars. Nou, lees nog wel op een oorplak in de Maria. Even zien hoe dat aan zijn uitkomt. Ze sjouwen er doorheen bij die scootjes. Ze krijgen alle keer dreunen van die golfslag. Werd ze nou in opmatten. Ja, het is daarom heel verstandig dat ze er heeft hebben alle keer, hè? Want dan heeft toch gewoon iets minder snelheid. Ja, de woord die gaat toch nog een keer in de aanval zou het liggen, maar ik heb even net in beeld bij de boeileid. Nou, dan mag ze nog wel een eindje terug. Zo, hier hebben we het Jereveen en de Lemmer. En Jereveen, ja, die maakt nog heel tijd krijgt achter de Lemmer terug, maar als ze hem er nou boven prikken kennen. Nou ja, En op snelheid terugzetten kunnen. als ze hem nou draaien en achter Lemmer langs en dan draaien en dan weer lezen hun op bakbord en als Lemmer dan draaien wil, dan komt hij naar stuurbord te lezen. Dan wordt het gevaarlijk. Maar als het gevaarlijk wordt, als het worden kan, dan gaat Lemmer nou maar draaien en hebben ze er vertrouwen in, dan doen ze niks. Maar dat is even afhankelijk. Even zien wat ze doen. Nou, dit is in ieder geval nog een interessant dueltje in de wedstrijd. Want het veen volgt het net gelijk. Die gaat terug. Ja.
En Lemmer volgt ik net het fijn, dus die hebben er vertrouwen in dat ze op deze manier het beste het probleem met Heerenveen oplossen kunnen. Ja, dat dit de goede slag is. Het is wel straks vinden wat op bakboord bij de tonnen komt. Alleen is dat nog een heel lang mee dan de marine. Ja. Nou, daarom hik ik toch dat Lemmer mooi draait zo. Maar goed. Ze hebben iets gesjoend wat wij niet gesjoend hebben. Of willen iets wat wij niet willen. En daarom hebben ze nog op besluit genomen. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat nog straks uitpakken zal met die beide man. Maar we hadden daar hier om even een ongezouten analyse te aan natuurlijk. Hè. Dus net de volle slagen om meer. Je laat de tonnen trouwens, Ja. wij hebben op daar matten. Ik heb zo dat de perspectieven weer. En we zeggen dadelijk bij die boei wat weer worden is. Heerenveen die het straks terug van de waai. Dus Ja. als ze er op die manier achterlangs doen, krijgen ze het alleen maar doen. Dan moest het wel heel zeker weten. Ja. Want anders zie ik mooi draaien. Akkerum is echt door de wingang en die leidt dus nog wel degelijk een eindje achter op het Heerenveen Savisa. En ik denk zelfs dat zijn er nog boven zit. Nou, de woord zou je net meer denk ik. Maar de hele mannen, die is ik nog ergens. Maar die hebben we even een tietje, hebben we die net in beeld hoor. Ja, dat vind je dat nou een hele oren slag maakt. Hè? Die vol verder, nou het gemaal, tafat, dat het grauw ik. Hier is mooi te zien dat ik u skip behoorlijk op een deel keer. Ja, Want de golfslag die is nog behoorlijk. Daar Het is de hele man. Ja, die is nog heel tijd voor Akram. Echt maar een rode vlaggen. ja, dus je hoort zei, een scootje gereden vlagen. Dus Nee. dat is dat jij erbij. Die kunnen ze voor de lot teugen. Ja, vroeger hebben we wel jaren handen aan de jury, kan ik wel opdoekt worden. We dan nooit protesteren, maar dat is van die kregen we zo. En dan gaat grauw al op de tonnen aan. En het veen is toch jeder draait. Dat zeggen we ze krijgt onderin. Ja, die gok. Maar wat is het? Jennewoord. Is Jennewoord. Die komt je toch heel dicht bij Grauw in de buurt. Hij loopt op stuurboord, dus hij heeft geen voorrang. Dus hij moet echt wiswijs om erheen. Maar nevens mij liek je ze dat haast. Of ben ze nou aan het afsturen achter hem del? Ja, dat is altijd zo mooi. Nee, hij had de fok vol. Verwacht je dit even hoor? Maar Gotje is wel iets ervan. Nee, het schip is ik wat grutter natuurlijk. Ja, nee, het perspectief is wat oors. Jennewoord er nog heel tijd achter. Maar een heel iets gotje, hè? Ja, Jenne wat ik een beetje pers kreeg. Justjes even te volle wind, wat er de vak los moest. En dan juist de snit er even uit. Ja. Maar we zeggen dat Grauw wat verder trosseelt wie en ik weer een hele aan die tonnen hoe zielt. Ja. Dat slagje had het veen wat er nou onderwaai komt, had een volle kwatter maken. Ja. En daar toch zo'n ze een heel soort meters pakken kennen. Ze maken wel heel schraal. En dan Als ze komt, hem hellen, worden ze heel gevaarlijk voor de lemmer, denk Ja. ik. Ja, maar ja, voor de lemmer nou niet. Dus het is een moeilijk. maar Lemmer komt door een stuurboord hoor. Ja. En Heerenveen is al niet zo veel meer van die ton overschrijven. Daar is Lemmer. En dan willen we ik het veen even zien. Jou is al wat del het Lemmer. Hoe liep het? Nou, het is een heel moeilijk. Je geeft geen Jeltepien zetten. Nee, ik ga we niet. Want Lemmer krijgt het wel les van Jenne Woord. En de schip die ervoor zit, dan laat je ze weer stil, scheef en weer opnieuw beginnen qua snelheid. Dus dit kost enorm veel snelheid. En Heerenveen die kan met terugdavering. Dus En ik al ken ze ertussen straks. Dan nog lezen ze even stil en ken Heerenveen Heerenveen oer. Ja. Maar het liep het nog. De marge is nog aardig, hè? Ja, wis. Ja. Ja, maar je gaat er Maar gewoon een beetje ze uit. binder ik nog net. Nee, en dan moet draaien. En ze hebben al 14 punten gekregen. Omdat, Oeh, ze nemen hier wel risico's. ja. Ze nemen risico's. Ken Albert Visser vlot om die tonnen heen te komen en rond te gaan. Liek het er wel op. Maar Ja. dit ben je net zonder risico. Om de tonnen. En Vinger. daar is het veen. Even een smarige wien van Lemmer. Ja, die moest even schraapje, maar hij redde het al. Maar het is een hele mooie aanvalslag van Heerenveen. En ik vond het bijzonder, zoals ik al zei, kreeg in de reportage dat Lemmer er net op verdedigen. Want dan krijg je dit soort gevaarlijke situaties. Want dit heeft net in de hand als Lemmer zijn. Dus Even mooi 2 mannen om het helm houdt. Ja. Ik, de skipper, had het zwier. Hè? Zulke heekse hoeken. Hij stond om de tonnen heen. ja. Ja. Maar een prachtige strijd hier op Lemmer in. En dat zeil zit en ik altijd vol heen. De vak doet niks. En daarom wordt het sturen om zijn tonnen heen. En onder dit soort situaties wordt heel zwier. En je wil Ja, het en mij die golven kan er echt nog zomaar opzet worden. Hè? Ja, ik kan samen inderdaad worden. En je wil graag zo leeg mogelijk om die tonnen fut, want dan hoef je misschien de vakken net in te zetten. Dus je moet om zijn tonnen heen en zijn bomen in zijn tonnen direct naar beneden.
Nou is het nevens mij ik zei dat de Lemmer en het Jereveen wat meer ruimte creëert hebben naar deze bemanning daar, naar de hele mannen. Die nou wel heel tijd creëert op het 4e plak liggen. Maar echt wel wat terreinprijsjoen hebben. Ja. En Akkerum, die roept misschien een kans om bij de hele mannen te komen. Die komt waarschijnlijk dichterbij, ja. Dus dat zou voor zijn klassement natuurlijk ook grappig zijn om nog een plakje op te scoren. Maar goed, de hele mannen is het niet samen voorbij zullen. En die kennen het met dit soort water heel goed onder praat houden. Die van de andere smelten skippen van de vloer. Dus ze doen het met dit soort water prima. Dat is knap. Hier is toen nog wat jet over eventuele gewichten die het onboord kan binnen bij het scootje van Akkerum. Ja, Akkerum, je hebt een inside information van de Moan. Die wordt toch even, maar dit waren even wat meer stabiliteit. Wat meer gewicht erin dus. Daar werd ik wat stabieler lezen. En die hadden nog wat stoeptegels in shout van de Moan. Ja, dus ik een vrij wifskipt, hè. Dat, Ja. Dus ik op een Kim is die heel snel. Dus die aanvakstabiliteit. Wat ben ik Kim? Ja, oh sorry. Nou, dat is een gedeelte van het schip dat aan de rug op loopt en leeg. Wat dan in het water loopt. Dus een beetje op een waterlijn. Die we nou sjuggen, hè? Ja. De roening. Hè? Ja, heel mooi. Dus ze spelen mooi in op je vraag. Ik heb mooi het ronde zien vanuit de zijde van het schip naar onderen daar. Naar onderkant van het schip het vlak. En hoe hoekiger of dat is. Hoe beter die aanvakstabiliteit is. En hoe weker dat is, hoe leger dat die aanvakstabiliteit is. Dus als een kantige Kim has met de season, dan is het minder scheef. In de eerste instantie wel. Ja. Op het eind niet. Nee. Dan is een ronde schip stabieler. Maar in eerste instantie is het een vijfkantig schip is stabieler in je aanvang. Ja. Maar ik ben blij dat het nou hier ook even nice to zit, want wij hier ook wel eens wat vragen horen. Waarom had het ene scootje de rode vlaggen? Een bakboord en een stuurboord. Ben daar geen regels voor? Volgens mij niet. Ik weet je net de meeste. Ik denk dat dat gewoon pure willekeur is. Ja, ik weet het echt niet. Nee. Maar dan ben ik net een man die heel erg sterk in de regels weer. Dus misschien is er wel voorgeschreven iets dat sommige mannen de verkeerde kant hangen hebben. Maar Nou, ik had wel eens gedacht van misschien is het handiger om ze om een stuurboord te hangen. Omdat ze meestal op het bakboord finishen. En dan haast het zicht er wel op. ja. En nou als ze onder een bakboord hangen, dan kunnen we heel vaak net zien, hangt het er nog in of net? Of zou het net logisch wezen om daar een regel voor te hebben van alle keer aan één kant? Ja, het ken ik weer in ieder geval. Nee. Sure, Maar ja, dan, Grauw die hier ze bijvoorbeeld die hier bij de wand Ja, maar die dus, een green daarom- en een reden erin. Ja, dan dat is is echt het- uniek. Dan nog een lampje erbij en dan kun je de jongens trossielen. Ja. Dan wist het. Maar we beginnen nog even weer naar de onderste ton. Die is onder helft, Freek. Daar was de stand. Ja, in de voorrijn is in die zin net saf volle verloren. Grauw nog altijd op 1. Jenne Woord nog een seconde of 20 daarachter. De Lemmer en het Jereveen die strijden echt nog om plakjes 3 en 4. Nog altijd in het voordeel van de Lemmer. De hele mannen die had al een beetje meer ruimte doen, maar nog wel op 5. Akkerum komt er op een 6e plak. Waar zij nog altijd op zo'n. En het is Ljouwert op dit stuit wat naar een 8e plakje leidt. Krijgt voor de Snekerpan. De Zuidwesthoeken zit er deun achter. En daarachter hebben we Drachten nog en de Jouwer. En helemaal daarachter Langwar. En in die achterijn, daar zit ze elkaar heel tijd nog dwars. Maar Ljouwert, de Snekerpan, de Zuidwesthoeken, die draaien fjouwer. En het lijkt er zelfs op dat Langwar, die had de Jouwer zelfs in hellen. Maar we zijn al, het is net de duif van de Jouwer, maar dit is wel heel min voor hun doen. Ja, zat de laatste dagen ging het toch heel goed. En ja, Joet hij is in ieder geval net als snel niet om dichter bij de achterstand te komen. Dus we bleven er echt wat achter hingen. En blijkbaar is er in de stad wat gebeurd, of vlak na de stad weer terug als je in deze positie terecht te komen binnen. En ja, als je dan niet helemaal 100% op snelheid lezen maar zijn skips aan de dat hangt ik van de voorbereidingen nou, hoe trim je hem nou voor dit soort waar. Soms doe je dat perfect en soms doe je dat iets minder perfect. Ja, en je leest het dan in één keer achter en dan kom je er niet meer bij. Althans net makkelijk. Dus juist dat ik in die middengroep heb, we krijgen weer hier ze krijgen wie Snits van Ljouwert, nou is Ljouwert weer van Snits. Ze bleven mooi om elkaar hingen. Met hele verschillende skippen. Ze hebben hele verschillende capaciteiten in die skip. Maar toch, door middel van die formule, worden ze toch heel dicht bij elkaar gebracht.
Dat is wel mooi om te zien. En dat blijft het spannend overal in het veld. Dan is de zoals formules dicht bij elkaar gebracht. Jere dat in een gesprek niet de hele tijd dat Jaap Zwager de hele tijd nog net mooi in is. Wat denkt hij er dan zo verschillend door dan de oren? Nou ja, er wordt inderdaad verschillend doordacht. Zeker in Langwaarde. Maar goed, er is de vergadering. Dus ik de horenskippers die helemaal met elkaar zijn van nou, als Langwaarde dat meent, dan gaan we daar een onderzoek op losletten. En daar wordt nou werkt. En we zijn naar de uitkomsten daarvan. Het kan best zo wezen. Ik vind het altijd moeilijk te zien om dat nou om dat auto met naar de resultaten. Want de Chile besteedt iets afvallen meer dan alleen maar voor jou aan de meters. Ja. Maar goed, je kent het net los van elkaar koppelen. Dus er wordt nou een onderzoek op losletten. Vlakdiscussie met alle skippen. Dan werd een keer inmeten. Scans zelfs. En daar hebben berekeningen op losletten. Dan vraag je me niet hoe die eruit zien. Want ik heb nooit volle verder geweest. Dus op wiskunde dat ze niet in en draaien. Dus geen idee hoe dat zich... Interessante situatie trouwens, want Grauw die maakt je door de wien en daar is Jenne Woord al. En is dat, Die vangt ze even op. Ik denk dat Jenne Woord er nog krijgt achter Delmat, maar die jaagt ze op. Ja, Grauw maat verdedigen. Dit loopt nog dicht bij elkaar, hè. Grauw is net los. Nee, dat wat ik in het begin van de wedstrijd dacht hier, dat hij dan wel starig zo'n afstandmaatje zoeken. Want Gerhard die lukt zich nergens dat van die gaat gewoon in de aanval. Dit wordt net 4 minuten voorsprong. Nee. En nou komen de buien, nou komen de vlagen. Ik ben Grauw. Dit beeld hebben we nog net zo vol als jongen, dat ze echt even op het wet gedrukt worden. Nee, Joert biedt eigenlijk al redelijk onder controle, maar dit is weer even een gevaarlijke. Ik in het begin van de wedstrijd dacht dat Gerrit meer op zijn achterlezerspaasje zoekt, maar hij gaat continu in aanval op Grauw. Hij maakt het hem hartstikke moeilijk en dan kan hij maar oppassen. Ja. En hij had natuurlijk belang bij de eerste plek om die 3 strafpunten van de week een beetje te repareren. Ja, en daarachter Jereveen en de Lemmer, die zie je elkaar ook wat op. En dan is het me waar aan Hegerzielen. En hoe komen ze dadelijk weer bij de wal vanzelf? Ja. En hoe lang je we terug? Want ja, we ondertussen wel oorlogen aan het varen. En met deze wien is dat ik al een hele pittige wedstrijd. Ja. Dus ja, Grauw zal wel willen dat het schot in... Nou, als het schot komt, de finish erin komt. Vind je... Nee, ik liek er even op dat hij trot de win ging. Maar als het nog wat langer trok, zou dit nog een hele interessante ontwikkeling worden kennen. Hè, met deze fjouwen bij elkaar. Ja. Ja, het is niet zo dat de kopper in zijn klassement echt harder in als de rest. Hè? Dat is wel grappig, omdat zusje ik weer met Jenne Woord, die stiet dan niet zo echt vooraan in de picture in het klassement. Maar hij bloedt gewoon aanvallen en hij is gewoon lekker snel. Er zijn dus andere dingen die de ranglijsten dat nooit bepaald hebben. Maar het laat dus niet aan de snelheid, dat is goed zien. Grauw die maar echt heel erg op een pasje. De Lemmer er terug en het Jereveen er terug. In de achtervolging op deze beide scootjes. Grauw met Douwe Visser en daarachter Gerhard Pietersma met Jenne Woord. En de Lemmer voorlopig had ze de controle over het scootje van het Jereveen. Maar het is weer mooi met elkaar aan het bordje. Ja, het wordt spannend. Nou, dat is toch echt wel mooi eigenlijk. Nou, ik zei in het begin van een zandloper, dat is voor de voorste wel een groot voordeel, want die kunnen makkelijk verdedigen. Nou, hebben we een zandloper en ze moeten inderdaad verdedigen, maar het is net makkelijk. Nee. Ja, dat ik altijd mooi te zien. Ik het bakboordswut, dat doet even mooi als contragewicht heen. Die hellen ze net meer helemaal omheen om het gewicht maar zo leeg mogelijk te houden en het scootje rug doorheen. En de meesten op een hege kant. Ja. Zo vallen mogelijk. Ja. En het rent de spuigotten weer uit bij Jenne Woord. In goede positieve zin. Ja, heel mooi beeld dit. Heel mooi beeld. Het stiet er heel mooi op. En dat krijg ik in het varen zien. Dat ziet er echt uit. Pak stiet mooi even eruit. En het zeilig. Bovendien loost het mooi. Ja, wat ik zelf heel opvallend vond voor Orkney onder dit kampioenschap. Alle skippers mochten even vooruitblikken wat ze dit hier oorstaan wonen. En eigenlijk iedereen zei, wij willen net zulke grote uitschitters als verleden hier. Net zo grillig zielen. Maar wat gebeurt er? Ja, had die schip dichterbij moeten komen, dan giers grillige uitslagen krijgen. Dat kennen we eens. Want zit er bij de start net bij, dan komt er net. Ik al ben je in principe een topskip.
Maar een topbemanning, daar kan je geen 14 schip voorbij zien meer. Dat was vroeger zo, maar dat lukt je echt niet meer. Nou, Grauw had alles in de macht. Die zal de tonnen bezielen kennen. En wil stokje. En er wordt een aantal meters verder keertjes. Zo'n steeds als Grauw een bezielen kent, dan kan ze ook al trollen winnen. Maar dat doet Grauw net. Dus dit is wel even heel nieuwsgierig. Daar is het toch al. Ja. Waarom maakt het Jenne woord aan zoveel meters? Nou, die hoopt gewoon dat Grauw hem vergist. Ja. En Grauw die had natuurlijk zeker dat hij zijn bakbeslag achter de hand had. Dus daarom gok hij erop dat hij hem wil helpen, want dan maakt het er echt wel een flink gatje. En shoot mislukken, dan kan hij hem altijd op bakbord nog een beetje opvangen. Ja, zo de fok ik al een beetje kil, niet vaarlijk. Ze kniepen er al in, hè. Ja, Dus ze moeten, maar het gong bleef in het schip zitten. ja, nee, Dus- het doet dat fantastisch. Ja. Dus ja, dan komt er nog wat extra druk, dus Ja. dan rijdt het sowieso. En de druk zit mooi op het achterschip, hè. Dat zie je ook mooi. De kopje komt er wat uit en dan stuurt het heel licht, hè, voor de skipper. Ja, en het schip bloedt stabiel. Hè. Als die vak goed werkt, dus dat die vak goed inbesteert, dus die vak die wil goed lozen en die kop komt dan omheen in die vlaag. En ze gauw dat schip maar achterover ging in bloed in die vlaag en dan hoort ze hem onder controle. Giet er op een kop staan omdat die vak er stiert, dan wordt het wiffer. Dan wordt het meer, wordt de stabiliteit heel wat minder. Voorlopig kan Douwe Visser van Grauw maar een gerest hard achterom zien. Want het god met Jenne Woord wordt in elk geval net lietser. En ek de Lemmer en het Jereveen lezen op eerbiedige afstand van Harren. Dus zij meisje joert na alle gedachten. Een heel leuk stapje weer in het klassement. Meidje het weer spannender. En dat betekent dat de climax van deze titelstrijd alleen maar nog leuker wordt. Ja. Dus juist, Jenne Woord leidt nu al 45 tellen achter. Dus dat laatste tussenklapje had wel degelijk tijd kosten. ja, dat is een goed gokje van Grauw. En ja, hun hebben erop gok dat het niet rijden zo. Maar goed, dat moet je soms wel. En dat koef ik jij wat 40 in kweeën. Hoe komt dit? Want de Lemmer maakt ik al aardig schraapje. En wat kan Jereveen? Die leidt een beetje heger, maar ik wat erachter. Ja. Nou, zo. Nou, dit liep het al je goed te komen voor de Lemsters. En het liep het er ook op dat, ja, het Veen accepteert zoals de situatie nou is. Hè. Geen rare toeren uit heli. Nee, ik denk dat dat ook heel verstandig is. Ja. Het is straks het verder wien, dat werd voor alleen maar weer heel erg lastig. Ik weet dat werd ze de finish erin lezen gaan. Meestal bij de dik daaronder met de mensen staan. Dus als ze die onderboeien rond moeten en dan naar de finish staan, dan kan het als Heerenveen er heel kort op zit. En nou ja, dan gaan we weer. En als Lemmer hem dan vergist in de slag naar de finish, dan kan ze nog een kans hebben. Dus gewoon erachter zitten, blijven meters goed, maar als je op een kant zitten en dan vlak naar de finish staan, om de laatste onderboeien een aanvalslagje proberen te maken. Dat is de enige veilige keuze die Smaatje kerst zonder dat de luchtduel zo in Murstad terug gaat achterlezen de skip en bed dichterbij die komen kennen. Al 2 minuten zit er tussen de Lemmer en het voorste scootje. Dat is Grauw. Dus daar zullen ze geen les mee van krijgen. Jereveen volgt op een seconde 15 achter de Lemmer. En houdt dus de mogelijkheid op een kierke om mogelijk nog naar een derde plakje te zien. Maar dat zal een toer worden. Ja, en dat is dan voor de achterliggende skip. Hè. Als dan verder wien, heel wien zijn, echt heel wien leidt. Wat dus om genoemde redenen veiliger is en beter te hanteren met zoveel wien. Maar dat maakt het avontuur voor een skip wat erachter leidt wel ietsje natuurlijk. Maar heel wien komt er eigenlijk nooit een volgend skip voorbij, een voorliggend skip. Dus wij terugkrijgen dat nou boei fjouwer. En dat is de onderste, geen gijpton, onder wie ze tonnen. Komt de finish erin. En dan zullen we even zien wat daar nog de theorie van Douwe, dat ze die opvolgen. Of wat er nog wat gebeurt. Want dat is nieuwsgierig. Want het Veen die zit er vol deun op. Dus we krijgen nog een volledig cruiserak. En dan de finish. Oeh, hier komt Akram toch behoorlijk dicht in de buurt. Ik van de hele man, hè? Ja. En hoe komt dit uit dadelijk? Ja, Zit er denk een ik hechte van, verschil in? Als hij dat hele mannen de tonnen echt onrennen kan, dan moet Akram erachter langs. En dan mag je hele mannen tot op de wien. En dan moet Akram hem vrijvaren. En als maar dan moet Akram hele mannen wel die tonnen echt oorsnijden kennen, dan kan dat uitdwingen. En dan Ligt het er wel op, ja. En dan zet Akram Ja, de daar gaat er al, ja, hè? daar gaat er al. Ja. Akram heeft geen keus. Hij kan hem net heen nog krijgen. En hij kan ik net de opstekker naast het schip krijgen. Nee. Dus En met de was dat het draait. dat draait is. Ja.
En dat verstandig ik even een paar metertjes te pakken dat hij zelf zijn eigen draaimaatje kent. Net te dicht op het orenskip. Nee hoor, dat is heel goed. Ja. Pieter Meter. Maar die merkwaardige primeur van 28 punten in 10 minuten. Ja, Pieter, dat is een bijzonder iemand en die blijft al die bijzondere dingen. Dus dit is er wel iets een mooi voorbeeld van. Nou ja, het komt vooral dit in de historie. Boeken. Ja, zoiets. Twijfelachtige eer, maar... Ja, hij het lauwe net hand, denk ik. Maar... Nee, daar wilde er wel eens van al. Ja, ik vind wel dat er hem er heel goed onderhouden heeft. Ja. Als met mij en eens zien zelfbeheersing. commentaar naar buiten daar. Ja. Hij doet dat geweldig knap, vond ik. Ja, want ik kan me voorstellen dat het helemaal dwars er alles in is. En hij doet het heel gecontroleerd elke keer. Dat vind ik, wat dat betreft een complimenten. Ja, dan net de energie en de frustratie stoppen. Dan zullen we hier nog even weer komt. Hier nog volle heger omzetten. Dus Hier, Sneker Pan, binnen daar nog een kropt het peer. in, hoor. Ja, Wils Grauw al om de onderste tonnen heen is. ja, die geeft het laatste kruisrakje. Wat zijn Drachten, de Sneker Pan zit er nog voor. En hier dan de Zuidwesthoeken daarachter. Ja, dessen die blauwe ek als een elastiekje om kan hangen. Hè? De hele wedstrijd. Ja, laten elkaar niet los. Ik ben echt om elkaar weg. Degene die het beste kruisrak indeelt, hè, qua tactiek. Ja, die komt ik voor bij de boei. Dat is juist heel duidelijk. Snits zet zich nou vergist. Die kwam sturen bij de boei. Dus dan moest de boei alle oorzielen in de bak beslagen. Want dan wist dat ze er niet krap van komen kerst. Ja, en dan is het 100 meter meer zien een strek noodzakelijk is. Dat die best sowieso kwijt. Dus dat pas je makkelijk wat spuitjes zien. Nou, die zitten er nou ik bij voor. En Lau het hier dat ze pas een keer. En nou weer het omgekeerd. Dat heeft niks met de snelheid te maken. Dat de spuren de goed deel het kruisrak in. Ja, er vallen nou echt gotten hier in de voorrijn. Ja, het gaat nog uit. Die hier dwaande binnen om een geschikt plak te vinden voor de finishton. Zorgen we dat er een behoorlijk gat ontstaan is tussen en Grauw en Jerrewoud. En daarachter Lemmer en het Jereveen. En daarachter weer een heel gat naar de nummer 5, de hele mannen. Ja, dan juist ik dat de Lemmers dus heel vaak een baan uitlezen. Hè? Want deze besteed ik echt aandacht aan die finish. Dat hij ik heeks op een wien leidt. Ze zitten nou, ze lezen er dan met de boord bij sjuggen op een oorscherm. En dan controleren ze hem nog even sjuggen naar elkaar. Heel vaak leidt dat die finishlijn er niet goed in. Zodat één kant heel erg bevoordeeld is. Maar dan moest ik van oude onderste boei naar die finish staan. Met rug in de wien wezen. Zodat iedereen op elke kant van de lijn finishen kan. Dat het zo eerlijk mogelijk is. En dat werd vaak een beetje vergeten. En met die mensen hier op de korter is dat altijd heel goed verzorgd. Nou, de Lemmer hard voorlopig staan. En dat die ging gekke dingen door in dat laatste stukje kruisen. Hij met nou de boei heel heeg hoors naar je desnoods maar stil is. Hè. Maar hij Heerenveen maakt er niet boven. Op geen enkele voorwaarde. Desnoods allebei de maar in een soort plas. Maar Heerenveen maakt er niet boven. Want dan is het overgeleverd aan. Een vlaag. Of het snelheid van Heerenveen in de draai. Hij moet het heegste om die tonnen komen. Dus Heerenveen probeert hem daarboven te krijgen. Niet alle macht. Ja. Want dat is essentieel. En Maar zeggen, dit hè, kost enige het echt kans. snel. Ze kiezen ervoor om gelijk door de wind te gaan. Nou, Ja. ze moesten haast wel. In want, aanval. in aanval. Dit is even nieuwsgierig. ja. Ze herkennen het ik even dwaal, want achter hun is een groter gat. Ja. Hè, want, en wat het lemp. Ja. Ja, die lemmer gaat terug. Maar dan ben ze al wat Nee. onder de kant. Hè? Ja, wij kennen de finish niet zien. Maar, Nee, maar dan- volgens mij had ze nog een heel kruisrak. Ja. Hier ik het idee. Nou ja, Ze als de kunnen finish nou nog een onderin keer- is, Ze kunnen nou nog een keer... komt er een hele route nog. dat Dat ze zo binnen- kennen. We zullen het zien. Nou, ik denk het niet. Dat Daar gaat Heerenveen Heerenveen weer. aanvalt. Jereveen alweer. Ja, nou kennen ze, als nou het Heerenveen weggiet, dat ze het nou goed op alleen maar, dan kunnen ze hem nou echt controleren gaan. Maar dan moeten ze wel... Maar het is ik maar correct hoe dicht het veen achter de lemmerdel kennen. Ja. Ja, Heerenveen dit is is nog wel even joh. een wedstrijdje. Heerenveen draaide uit een stilstaande Wel positie. het hichte, dus ik dit skip onder Henley, dus dat is vlak achter Del. Lemmer, ja, ze kennen het Rodewien. Dit was een goed. Prachtige Ja. zielerij, zei hij. En ken, Dit is wedstrijdziel. ken het veen eronder trossielen. Ze hadden had gong. ken het veen vrije wien pakken. Ze hadden gong. Ja. Lemmer maakt nog, maar Lemmer gaat keurig, gaat heel snel overstag. Ja.
En controleert nog. En straks komen ze... Ze moeten nog een slag zetten zien naar de finish daar. Dus dat is nog niet beslikken inderdaad. Ja. Ja, moeilijk te zien hoe Heerenveen alleen maar zich op heden verhouden tot de startlijn. Maar, Want straks draaien ze en dan laat Heerenveen weer een beetje heger. Maar het lijkt het nou toch dat Lemmer ik wat de wien uit het tuig met Veen heli ken. Ja, en dan ben je spekkeper natuurlijk. Ja. En waar hebben we de finishlijn? Ja, ik zeg de startlijn van de senior, maar weer de finishlijn. Best nog heel iets Best nog heel iets zenuwachtig douwen. Ja, Schiel heb ik altijd een beetje druk van. Dat is heel je ziet wel echt een verschil in. Ja, Heerenveen die stuurt heen en Lemmer die vaart hem leger om op te vangen? Ja, om hem op te vangen zodat Heerenveen nooit draaien kan zonder dat Lemmer zelf daarover beslist. Maar de hele tijd nog het Veen die gewoon wel vrije wien had. Ja. En nu gaat Heerenveen een beetje maaizakje omdat ze haastleers krijgen van de Lemster zuil. Maar Lemsters die varen de gat tactisch dicht, zodat ze hem altijd onder controle houden. Ja, het is ik nou een heel eind naar de wal. Hè? Daar ga ik niet aan de ochtend. Nee. Voorlopig. Maar het is gewoon nog één keer naar de bopperste tonnen. En dan een liedslagje naar beneden. Dus het Veen had nog alle mogelijkheden om de Lemmer om te vallen. Ja, het is al lang niet klaar. En ze komen bij de wal. En dan, ja, daar wordt Lemmer op Trodewien. Die moet gelijk reageren. Ja. En nou luidt Heerenveen in een hegere positie als de Lemmer. Ja. Zou het dan toch nog lukken? Dat gaat wel om een koppositie, hè? Ja. Dit binnen nummers 1 en 12 in de ranglist op dit moment. Maar dan had En net van niks. Lemmer het gelok dat ze vanuit de wal de tonnen bezielen kennen. Ja. Want hier er nog een slagje tussen zitten, dan hier ze... Ja, dan hier het moeilijk worden. Maar zij kennen het god dicht houden tussen de tonnen en het Veen. Dus weer een onval van het Veen aanslaan terug Albert Visser. Voorlopig. Heb ik je wel over de koprenners. En hier nog maar een opstekkerke. Ja, die had ik je meter te volle maken. Nou ja, hij kent hij hoe het. Ja, het is helemaal uitje. Ja, en dat is heel bijzonder. Een no-rijtje, ja. Ja. Ja, hij heeft wel een heleboel risico genomen. Maar waarschijnlijk, op het laatste einde is de tonnen, maar die wint toch wat minder gunstig. Nou, en we zien en ik dat ze de hele tijd maar die ton naar de gong wierden. Ja. En hij kent dan weet ik weer oors. Dus dan kun je met iedere keer weer opnieuw uitpeilen. Hè? Ja. Dus juist eerder zo nou dan ik al dat de vak bij Heerenveen begint te slaan. Dus die proberen uit alle macht daar als ze volle wel gechten te winnen. Ja. 4 van die tonnen oud. Ja. Zodat ze het laatst een beetje inleveren kunnen. Ja, want ik voor hun werd het krap, hè? Want het lijkt ja, dat zullen wij niet. Maar hun heeft zelf wel in de gaten, denk ik, dat er op die vlagjes op de skip en zo wat in, dat er in dat laatste handje wat minder wordt. Ja. Ja, hier wordt nog volop strijden hier daarachter. Krijgt even een mooie vlaag het Veen. Ja. Die krijgt Lemmer nou ik. Maar dat is te beleven. Dat is hem nog even vol van voren krijgt en toen maar een eindje vallen. Ja. Dan is de Sjaak. Dan ben je echt de Sjaak, ja. En nou komt het op sturen aan. Ieder meter te pakken, maar ik net te heeg. Gewoon in het skip houden. Ja. Jennewoord had de ruimte om de tonnen goed te benutten. Ze Jimmers nog zoveel mogelijk hecht te pakken. En ze gauw als het nou dichterbij komt en het wordt spannend. In het laatste handje met geen hechten meer pakken, maar snelheid marge. Zodat die opzitter ik uitvoerd worden kan. Ja. In deze fase moeten ze nog allebei er nog echt werk wat hechten. En in de laatste 50 meter moest echt snelheid marge in. En dan er maar ondersturen, zodat ze maar een gangje boven komen kerst. Vaak is dat ze te betieten op al beginnen te loven. Ja. Proberen te prikken en dan komen ze vlak bij de boei haast tot stilstaan. Maar het valt zo mooi. Dit is wel wedstrijd optima forma, hè? Ja, dit is machtig. Ja. Dit zijn echte duels, ja. Ja, bij jou het even het beeld om, want Douwe hing het nou scheef. Links zo scheef als Lemmer in de stoel. Ik zit scheef op de stoel van de spanning. Ja. Dan denk ik bij Douwe de spuigot naast hem. Ja. Nou, prachtig. Hij redt het op, voorlopig. Ja, hij redt het op. En Heerenveen die redt het ik makkelijk. Die het zelf nog een beetje meer roeren. Dat is wel knap, want ze leunen de rug achter. En dan krijg ik nog een beetje les van de uitschieten van Lemmer. En desondanks houden ze toch de hechten van Lemmer bij. Dat betekent dat het echt hut gaat bij hun aan boord. Maar het zei misschien ook iets dat ze terjochten op nummer 1 en 12 dit staat een klassement staan hebben. Ja, dus die drijfschip, ik ben echt wel mooi te snel. Die rennen eruit. Ja.
En dit ben natuurlijk beide skippen die heel heeg kennen. Hè? Heel Ja. erg. Van de Lemsters wisten het ook altijd een ale zwerver. Kon er altijd machtig maar kniepen. Soms geen snelheid, maar wel heel heeg. Daar weet Douwe nog alles van. Daar weet je alles van, ja. Daar woon je Je niet hebt bij. in nooit bij die stuurbordstart van alle zwerven. Nee, maar Dat die, is net zo maar toen. had je er bij Loin, dan moest het echt graag bij wezen. Want die kon was hij in de wien op jij. En dan even goed alles samen vol wien houden. Hè? Dat is heel bijzonder. Ja. En zeker dat het waaide, dan wie een meester in. Echt een meester. Als dan in de prongelijk in de stad die vergist is dat bij hem in de buurt kwam. En dan wie Hudder, het waaide Hudder en Zwinkeren van jou. En dan wist ik al dat het een waardeloze stad was. Zo. Onderwijs in het laatste Vaderwiense rak Freek tussen staan. Ja, bovendien is net zo volle verhoor. Alleen nog de gatjes binnen een beetje grutter of litser. Maar Grauw gaat van het begin van de wedstrijd 4 op kop. Daarachter is het Jennewaard op het tweede plak. De Lemmer wiet toch positie 3 in handen te houden. Daarachter het Jereveen. Nou, en dus in deze middengroep zullen we nou het beeld inkomen. Dat is de hele mannen. Die verdedigt haar 5e plakje. Want nota helt dit krijgt goed genoeg. Maar er zit druk achter. Akkerum zit hem al een schotje op een kont. En daarachter nog een groepje. Mij Ljouwert. Mij nog een paar scootjes. Want zijn nog altijd in die groep. En ja, die binnendwaande om deze middenpositie uit te visken. Maar de spanning voorin, ja, die zit nog een beetje mogelijk in de finish van Lemmer en het Jereveen. Maar ik denk dat we haast opschreeuwen kunnen waar je Joert wint en waar je Joert hetzelfde pakt. Ja, ik denk dat dat wel aardig helder is. Die Lemmer en Heerenveen, dat bloedspannend tot op het lijst. En ik ben benieuwd of de hele mannen nog door te draaien voor Akkerum. Of dat helemaal al op Akkerum was. Het lijkt het samen een beetje dat Akkerum wat heger loopt. Maar nogmaals, met die camera betekent dat soms ook heel erg. En dat ze nou wassen met op Akkerum, ja, dan heeft Akkerum toch weer een lietsplakje. Of een lietsplakje, had hij gewoon een plak won. Hij zielt al naar een trouw. Het lijkt erop dat er hem haast onkennen maar te zoeken. Maar Ja, de hele mannen wachten duidelijk op Akkerum. Ja, Zullen we nou daar even gaan ze. Akkerum hier trotten in en die hele mannen volgen gelijk. Want zij gaan nogal wat metertjes extra maatje matten. Ja. Dat is toch wel knap van Akkerum. Hebben ze toch weer een plak won. en Ljouwert is daar gewoon hinder aan. Ja. Dus echt, die had de snelheid weer te pakken. Ja. Die had waarschijnlijk in de voorrij wat verliezen laten. Die is wel in die penibele situatie rekken wijzen met al die protesten die terug zijn binnen op elkaar. Ja, Daar maar- zorgen we in die de finishvlaggen. Het is een hele toer om die fatsoenlijk boven in het wand te krijgen. Maar ja, ik wou het eind handhaaft hem hier nou wel. Ja. Ja. Ja, dit zijn blijkbaar de skippen die echt qua snelheid om elkaar heen. Hè? De groep bloed ik echt eigenlijk vrij compleet. Het wist wel eens wat in vallen hadden, maar ze bloeien eigenlijk al steeds om elkaar zitten. Lauwert die shield een beetje, want die had een stuk slechter loopt. Ja, die is van een halfde plak aankwam. Ja. En die zielt nou al naar plak Santa. Dus die had echt heel goed shield. Daar de koprenner. Het scootje van Grauw met Douwe Visser. Helemaal in de voorrij. Die zal blij wezen dat er dadelijk een finishlijn inleidt hier op deze pittige Iselmar. Hier in de baai van Lemmer. Want het weer het werkje. En daar zullen we toch echt de finishlijn lezen. Dat het goed zocht. Dan is het god ik een heel eind krutter worden. Hè? Wie het ze krijgt nog een strijd tussen Grauw en Jennewaard. Dat is een enorm god worden. Ja, dat hebben wij eigenlijk een beetje mist, Ja. hè, hoe dat ontstingen is. Maar Maar het is Jere Grauw die de redenboei van de finishlijn voor hem schudt. En die zal uw stuurboord straks finishen. Ze kennen hem prachtig aan. Vol de wind in het tuig. En dan wordt dit de derde skipper in een vloot die het meer als één overwinning op zijn naam krijgt. Want dit wordt echt voor Grauw de tweede dijtitel in dit kampioenschap. ja, dat heeft ook. Nou ja, en Kees Jensen, dacht ik voor de echt mooi om het kampioenschap. Dus ja, dan jaren dat soort uitslagen erbij. Het wachtje is op de kanaal. Daar is de kanaal. De tweede dijtitel dus voor het scootje van Grauw met Douwe Visser. En die meidje het kampioenschap werd bloedstollend spannend.
Ja, dan komt er nou echt wat tekening in de strijd. Ja. Ja, foutlees Siels, hoe gaan ze Ja, als jij het heel even regelt op een bepaald momentje van de wedstrijd. Hè, toen zie je aan de woord even maar een tussenslagen in de aanval. Maar uiteindelijk hebben ze dat heel deskundig gepareerd. En hebben ze hem verder heel zakelijk uitzien. Zodat het eigenlijk jeet. De jouwer nou in de achterlijn toch weer voorbij lang war. Nou ja, het scheelt altijd weer een puntje, maar tevreden is hij net van het water aankomen. Nee. En dan wordt het al een mooi schotje voordat we hier een woordje horen. Hè? Ja. Dat gat is toch behoorlijk groeid in dat laatste rak. Het is- Maar ook voor Gerard Pietersma is dit natuurlijk een hele mooie uitslag. Maar hij had nog wel wat wanden protesten hingen. in hem. En zelf een protest. Maar Jere, de finish, Gerard Pietersma. Prachtig zield. En hopen voor hun als eerste dat het protest net teruggaat. Ik zal even zien dat hier de vlaggen erin zitten. Ik Ja, ken het zo Ik deze. zeg hem niet correct. Dan eerst hem nog. Ja, de vlaggen. We noteren hem even. Vlag in die over de finish komt is van Jennewoord. En nou even de strijd tussen de nummers 1 en 2 in het klassement. Want dat is spannend. Lemmer en Jereveen, want die zitten heel dicht bij elkaar niet correct. Is er nog wat mogelijk in dat laatste klapje naar die finishlijn toch? Nou, nee, eigenlijk niet. Het is nou te kort. Het enige wat er nog mogelijk is dat voor Heerenveen, hè, waar we correct al zijn toen we meer dat de finish er ook al in looit, maar is dat meer dik. Dat Lemmer hem verstuurt bij die onderboei hè, en dat Heerenveen hem erboven krijgt. En dan heeft er nog een liedskansje. Die Maar- kans schat ik net zo heeg. Lemmer is al om een ton. Die schuiven daar nou onder deze hele middenmoot welkom. Die gaat gewoon nog op bakboord terug. Dat jouwt aan dat Akkerum hem gewoon volgt. En dat die schuiven daar nou ik heel nou achter in het beeld. Heerenveen. Het veen, ja, achter de vloot welkom. Lemmer, als de finish er nou goed in leidt, dan kan Lemmer altijd reageren op Heerenveen. Dus moet er de theoretisch altijd voorleiden. Ja. Maar goed, er hoeft maar een fractie van alle dingen die aan boord gebeuren moeten bij een nieuwe startmanoeuvre miste gingen. Dan in het Heerenveen er onderuit. Weer het Heerenveen het nog. De Fok valt even in. Giet het door de wien. Ze dreigen even. Lemmer gaat gelijk door de wien. Ken je hem dan al aan of trapen die gewoon in het foefje van Sietse Brouwer? We nemen aan dat hij onkeert, want ze zetten terug. En dat- Get er vol langs. Lemmer gaat er voor de hel, maar ik denk dat ze de lijn al bezield hebben. Ja. Heerenveen doet geen gekke dingen. Maar het is moeilijk te zien van hier. Ja, we hebben ook geen zicht op precies. Ja, nou wordt het ja. helder. Ja. Nee, Heerenveen. Maar Hij had correct wat genoeg hoor. Dat wie eigenlijk hetzelfde als op de grauw, hè, de eerste wedstrijd. Je rent er altijd in. Maar als we de beneden boei komen, kunnen er maar een opzitten er wel in krijgen. Ja. Dus Heerenveen hier als jongen dat ik geen kans meer weer. Het verschil is minimaal, maar de Lemmer die zielt hier heel netjes naar een tredde plakta en neemt dus virtueel weer de leading oer in het klassement. Prachtig zield van Albert Visser met het Lemsterscootje. Ja, ze zijn er vanzelfs wees mee. En deun daarachteraan het scootje van het Jereveen op plak 4 op minder als een punt van de Lemmer. Hoe spannend wordt het haar? Ja. nou, in het ziende. In Nog het- spannender. Ja, minder als een punt, ja. Maar, en er waren wat protesten. Ik heb net bij Lemmer een vlagen zien. Hè? Nee. En bij Jereveen ook net. Bij Jereveen ik net. Lemmer had wel in situaties zitten, maar toen leiden ze op bakboord. Dus ik neem ik aan dat ze er zelf niks aan oerhouden had. Zij had net erop protesteren in elk geval. Want ze moesten wel degelijk door de wien voor een hele vloot. Ja, nee, dat komt bij inderdaad net goed doorheen. Maar er zat de Shannon en alle reacties aan boord. En het feit dat ik geen vlaag in hongen heb, zal hun zich er niet bij betrokken voelen. Maar dat weet je zo niet. Jij hebt pas na jaar ouder van de wedstrijd dat je onderdeel bent van de protestsituatie. Dat gebeurt ook wel eens. Maar voorlopig hebben we daar maar niet van uit. Nou, Lemmer hier ik heel let pas in de gaten op staan, hè? Ja. Dat ze die groene vlag heist. Ja. Dan weet ik wel, het waren er hut, het weer een knobbelige zee, Cecile Sabin maar wij. Ja. Maar toch. En soms denk ik aan boord dat het niet Shenjo wijzen kan. Omdat Nee. je meer altijd gelijk te hebben. Maar dan even letter daalt de realiteit in. En dan- Akkerum die had nog altijd wel een protestvlagje. Dus in elk geval de tweede protestvlag altijd meegeert oer de finish. En er zal nog een zwikje volgen, denk ik.
voor de hele mannen. En daar ben de Ljouwerters ook al. Ja. Dus dit meisje er nog even een spannende finish van. Ja, de vraag is, waar, krijg met Akkermse krijgt, kan hele mannen draaien veel Ljouwert? Dat wordt de vraag. Ze wijgen het er in ieder geval wel op. Akkerm die kan rammen van langs. Ja. En de hele mannen, ja, het lijkt het mij dat hij weer wacht. En dan komt wat zijn ekkel aan. Ja. Ja. En dan heeft ze een hele mooie wedstrijd, maar dan is er, als dat zo is, dan is er in het laatste stukje toch een heleboel verkeer niet in. Akkerum op plak 5. Mei protestvlaggen. En dat is vlagen nummer 2. En Ja. dan lijkt het erop dat Ljouwert hier dwingt dat de hele mannen trossielen mat. En dat de hele mannen het hier in de hele slotfase toch nog oprint. Ja, ja, ze wacht echt op hem zo. Ja. Dus ja, dat is jammer voor de hele mannen, maar die ben ze kwijt. Normaal En gesproken. dan kan wat zijn daar echt nog wel eens van mij profiteren. Want die zit je nog weer onder. Ja, ik denk Hoe dat die... vier ben die? Nou. Die durven straks nog een Serieus, op Ja. snelheid. Ja. Op snelheid. Die komen er gewoon. Wat zijn pak nog even de piskoetjes in de laatste. Die zit naar voren. Ja, die had ze beide. Ja. Dit is slim. Die zielt naar positie nummer 6 als ze deze gewoon horen kennen. Dit is een duidelijk voorbeeld van 200 vechten om één been. En de derde gaat er mee heen. Serieus, dit wordt nog... Ja. Krijgt wol of krijgt net En dan voor bij de Ljouwert. boei, Maar Ljouwert Sjen. maakt wol rond die Dit aan wordt de een hele fotofinish. Ja. Boom, boom, boom. ja. Draaien schootjes. Hey, Nou, zeg het maar. ik lik mij dat wat zijn vierde voorlijn, maar dat weer dus echt helemaal gelijk. Dit is net een... Minimaal wie dit. Ja. Ja, De maar patroon ben gestopt, denk ik. Maar ja, dat is in ieder geval een hele mooie aanval van wat zijn natuurlijk. Ja, super. Die man kennen Joert naar mij een heel goed gevoel. Hier had daar hier op de duif van morgen. Je werd in de baai. Daarachter dus het scootje van Gerard Pietersma van Drachten. Jeroen Pietersma. Ze ben net wisselen in het kruisrak, Wat zei je? Frederik. Dat zei Gerard Pietersma, Oh. maar het is Jeroen Pietersma. Oh, En, maar hebben we de Nou, ik vlagen... maak ook eens een foutje Ja, maken, zeker. je hoest net alle primeurs, hè? En het is... we hebben nog je hele mannen hangt tijdens de wedstrijd ik aan vlagen, maar die hebben we net noteerd, zeker. Ik weet net dat die er nog in hong. Ja, dat is bij mij waar ze hem ophangen. Ja. Hingen ze hem nou al mooi keurig in Stuurboords, want dan hebben we alles jongen. Ja. En dan ben je Maar dat weer was niet- het net. Dan ben je weer niet door geweest. Nou, dat heb ik een voorstel van maatje op je vergadering. Ja. Ja. Zuidwesthoek hier toch roem nog voor Snits. Ja. Nou, Christine, dat krijg ik voor de jouwe trouwens. Dat is ik werd heel krap. Ja. Zo. Ja hoor, ik werd er heel... Dan zie je het toch nog wel wat in dat laatste slagje. Ja. Dan Ja. is lang waar. Toch weer oorzaak en nooit laatste plak. Nou, dat is haast de stabielste zieler van dit kampioenschap. Ja, dat is duidelijk, ja. En mijn vlaggen. En ik Ja, was klaar. Dus ja. die had hem wel in goeie, want dat doet het nog wel weer goed. Ja. Ja. Ja, jammer. Ja, spittig. We maken er een beetje een grapkoel, maar het is natuurlijk net leuk Nee. dat je zielematten. Dan wil het net, dan zit het net goed tusseneer. Dan Wordt het steeds moeilijker hè, om de kop erbij te houden. ja. Dat is gewoon zo. Dat, En dan kunnen we denk ik concluderen dat we toch een hele mooie zielerij hier beleven op Iselmariër. Hè? Dat we een hele spannende uitslag kregen hebben. Met op nummer 1 Grauw, op nummer 2 het Jernewoud, 3 de Lemmer en vlak daarachter het Jereveen. En dat betekent dat de top van het klassement nog meer in elkaar kroept. Maar wij zullen gauw even bij Geertje, want die had waarschijnlijk een hele fleurige skipper voor de microfoon. Nou, dat kan je wel stellen. Douwe Visser die is heel fleurig, heel blij. Hij constateert ik dat de top van het klassement nog dichter in elkaar kroept. En we zijn dat in elkaar. Douwe Visser houdt ervan om het spannend te maken. Dus dat duim je het weer even. Ja, maar ja, begrijp je net verkeerd. Hè? De spannend maatje, dat is mooi voor hem. En dat zit ik erom natuurlijk, want aan de andere kant zitten we er net op te wachten. Maar goed, het gaat net om ons. Het gaat, wij zijn maar 20 man of zo. Maar voor het publiek is dit geweldig natuurlijk. Wij hebben lauwe 20 punten voorstaan, maar dan hebben we beter zielen. Dat hebben we nog niet in. Maar op zich prima. Hè? En dit weer een hele mooie natuurlijk. Ja. Ja, je hebt hier een hele fantastische start. En dat zien we wel vaker. Die start is toch 80% zo ongeveer van de hele wedstrijd.
Ja, dat klopt. En dat gaat dus redelijk goed aan. En dat slagen Joert heel goed. We lijnen eigenlijk bij de start lijnen we heel vrij. Lemmen nog achter dus, maar die knepen we direct uit. Dus dan dachten we wel van daar krijgen we het probleem Joert net van. Gerrit had het dus nog moeilijk maken. Daar moesten we hebben goed op letten en die hebben geen enkele kans gehad. En op de laatste rond werd we vet. Ja, daar hem echt op verdedigen. Is dat dan echt een keuze? Kon je hem net voor het rennen? Nou, daar hebben we moeite mee. We ran heger als Gerrit, maar Gerrit die klapt elke keer vet. Als er achter is ongeveer, kunnen we wel hebben. Maar ja, daar moest hem net gaan letten, want stel je voor dat hij meer gang rent en dan komt er weer om maar een goede vlaag. Ja, dan best hem nog kwijt. Dus dan bloest heeg varen en dan kan hij nooit voorbij komen natuurlijk. Never niemals nooit net, want hij komt net voor die. Dus ja, dan kies je daarvoor, je neemt geen risico. Morgen nog een keer, Jere. Ja, leuk. Hetzelfde waar volgens mij. Misschien wat ruimwetter, maar de wind hetzelfde. Dus net misschien ik wel. Ja, leuk. Nou, Heerenveen het Joert natuurlijk ik weer geweldig zield. Albert het geweldig zield. Dus de top 3 vindt dit net vervelend waar is, maar nee. Nee, de top 3 die kan goed met dit waar omgaan. En als we morgen een wedstrijd krijgen, dan kan het nog wel eens lieke spannend worden als Vlienier. We hebben Vlienier zijn dat we het nooit best spannend. Maar het lijkt er al een beetje op. Ja, het gaat nou nog steeds aardig die kant uit. Absoluut. En maar Australië staan we vlak bij elkaar. Dus ja, we zullen het zien. Maar goed, morgen is weer een wedstrijd. Joert hier in Wij de beste staat. Heerenveen die moest helemaal achteruit voet komen. Hier een gelokje voor de wind denk ik dat ze direct, want ze laten eerst misschien wat zien. Voor de wind pakten ze 5, dus dan ben ik wel aardig ook die man. Dus morgen weer een naaie pot. Ja. Ontmoet. Ja, dat lijkt helemaal weer eerder douwen, hè? Ja, nou, maar ik vind Krekkers, dus de Douwe zei, Heerenveen, die maken het spannend terug in het eerste verder Wino. En direct een goede keuze te maken en bij het spel waar te grijpen. En ze lijn toen het zien en dus vrij kansloos op zo'n moment. Dus dan kerst een weer terug bij het veld waar te klappen. En dat doen ze op het goede moment en ik op de goede manier blijkbaar. En Zadwander kwamen ze in verder Wino en Zachtvallen dichterbij. Dat is het, ja, de toppers van deze dag. Toch ik wel lastig maatje komen. Dat is heel knap. Ja, dat is teleurstellend dat je op het eerste wat rijden plakken staan en je komt dan zo waardeloos uit de stad. Maar dat je dan jezelf zou herpakken kennen. Dat je bij de eerste verder wie zijn en dus de eerste mogelijkheid weer om in de aanval te gaan. Dat dan ik direct deur. Dat is prima. Dan kan ik zien dat ze terecht bij die bovenste trui of jou staan. Nou, dan kunnen we constateren dat om 4 uur alle scootjes op roem op tijd oer die finishlijn west binnen. Dat we hier een prachtige zielerij hebben. Waar het van alles in ziet, het reinde weer vlagjes, er zijn mensen op boord west en weer onboord bracht. Er is enorme spanning kwam in de top van het klassement. Om de vraag dat we best van een weekend nog een keer beschikbaar om eens bij te stingen. Ja, zeker. Ik kom zeker op de lijst daar nog een keer. Ja. Nou, dan zullen we daar al vast uit. Ik vergeet het alle dagen te zeggen, want we sluiten nou dadelijk op televisie uw bijdrage aan. Maar wij gaan natuurlijk gewoon terug op de radio, op internet. Volg je vooral onze berichtjouwing ook op de website, want er is nog een soort verhoorje aan de einduitslag. Wij wachten je natuurlijk ook met spanning aan wat er uit die protesten roggelt. Voor jou het succes, tegen dank voor het volgen. Morgen binnen weer op een lemmer en hopelijk met hetzelfde waar. Graag ontmoeten.